Hem onderhand dromen trouwens, onze tune. Maar echt zingen lijkt me sterk. Goed, dames en heren. Normaal is het alarmstoever rood van een Nederlandse jazz trio. Onze openingstune, maar die is kwijt. Nou hoop ik niet dat dat in het vervolg altijd zo is. In ieder geval is dit mijn voorlaatste optreden. En bij mijn laatste wil ik het echt horen. Al was het maar omdat het eigenlijk de enige reden is dat we hier staan. Die muziek wilde ik een keer groots in een zaal horen. En dat is al, 115 keer gelukt of zo. Welkom in het Kenniscafé hier in de Bali. We gaan het vanavond, zoals altijd, hebben over wetenschap en de rest van het universum, zou ik haast zeggen. En vandaag hebben we het, dat zal u niet ontgaan zijn, over vaccins onder de titel Een Shot Informatie. En dan gaan we het dus niet hebben, ik herhaal niet, en onderstreep dat ook nog een keer, over het gekrakeel dat her en der klinkt over de griezelige kanten van vaccineren. Wij vragen ons vanavond vooral af of vaccins niet beter kunnen, of ze slimmer kunnen, effectiever, tegen heel andere aandoeningen misschien dan waar ze nu worden toegepast. Voor alle helderheid dus, we gaan het vanavond niet hebben over autisme of andere dingen die bij geprikte kinderen aan de hand zouden kunnen zijn. Een shot kennis, zo heet het. We willen feiten en inzichten en daar gaat het over. Dat doen we straks met een fijne reeks gasten. Ik zal ze aan u voorstellen. Maar eerst even een paar huishoudelijke zaken. We zijn hier in een kenniscafé. De tweede helft van het woord is café. Er is een bar, dat is daar. En u bent zelf het personeel, zou ik het maar even noemen. Het is een doe-het-zelf bar. U mag daar dingen nemen. Mits u betaalt, is het natuurlijk allemaal goed geregeld, zou ik zeggen. En meestal gaat het gewoon goed, dus dat is fijn. Kenniscafé is een evenement van de Volkskrant, van Science Center Nemo, van de Koninklijke Nederlandse Academie van Wetenschappen en van de Bali, het mooie gebouw waar wij hier zijn. Ik ben Martijn van Kalmthout. Nog één ding, microfoons is van belang. We praten graag met de zaal over wetenschap, met de gasten hier op het podium. Daarbij is een microfoon handig om twee redenen. Dan kunnen we elkaar beter verstaan hier in huis. En de andere reden is dat we op internet een registratie hebben, een livestream. En daar moet u echt in de microfoon praten, anders dan zien we alleen maar gebarende mensen op het internet, wat op zich best aardig kan zijn, maar in verband met iets zinnigs willen zeggen lijkt het me fijn als ik u wel kan horen. En vragen hebben we liever dan hele uitgebreide statements. Ik ben altijd wel nieuwsgierig wie u bent. Ik zei, ik ben Martijn van Kalmthout. Dat is één ding, maar wie bent u? Dan ga ik niet al uw namen vragen, maar laten we beginnen. Is er een dokter in de zaal? Nou, gelukkig. Staat er iemand op omvallen, dan is dit wel fijn om te weten natuurlijk. Heeft er iemand griep? Nee? Wie is er verkouden? Oké, nou goed onthouden dus die handen zou ik zeggen. Wie is er hier onderzoeker? Laat ik dat even zo omschrijven. Dat zijn er ook wel een aantal. Wie heeft er hier kinderen? Oké, nou even die handen omhoog houden. Wie heeft zijn kinderen niet laten vaccineren? Half-half. Oké, interessant. Daar wil ik straks meer over weten. Vooral de helft wel, wil ik graag weten trouwens. Wie heeft er hier meer vaccinaties achter zijn knopen dan het Rijksvaccinatieprogramma voorschrijft? Oh, kijk eens. Allemaal vrijwilligers dus. Interessant. En tot slot. Tot slot, welkom, zoek een plek. Tot slot, ik beloofde vandaag op Twitter dat degene die zijn vaccinatieboekje bij zich had straks een biertje van me krijgt. Wie? Dat wordt een goedkope avond, zie ik al. Ja. Oh, kijk! Twee, ja? Ah, fantastisch. En heb je dat speciaal voor deze avond bij je? Of heb je het altijd bij je? Toevallig, oké. Nou, heel leuk. Dat worden twee biertjes in ieder geval. Ik zal het trouwens meteen regelen. Wacht even. Zo doen we dat. Bier bij de vis, of hoe heet dat? Alsjeblieft. Ja, jullie allemaal niet. Ja. Sorry. En jij ook, alsjeblieft. Goed.
Laten we na alle gekheid gewoon beginnen. We gaan het dus hebben over vaccins in allerlei technische en minder technische opzichten. Maar voordat we dat gaan doen, zou ik graag onze vaste columnist Maarten Keulemans van de Volkskrant willen uitnodigen om hier eens lekker in het licht te komen staan. Maarten Keulemans. Goedenavond, even testen. 1, 2, ja. Goedenavond, dames en heren. Daar bent u dan, een gezonde groep mensen bij elkaar. Maar stelt u zich nou eens het volgende voor. De deur gaat open en daar strompelt een laatkomer naar binnen. Een mevrouw. Ze ziet er niet goed uit. Haar gezicht is grauw, ze ademt zwaar en ze zweet. Maar het opvallendste is de geelbruine aanslag op haar huid. Een schimmel die letterlijk uit haar groeit. Ze loopt een paar stappen en dan valt ze neer, dood. Een paar momenten is het stil en dan komt u in beweging. Het gaat helemaal vanzelf. Eén voor één komt u naar voren. U denkt er helemaal niet bij na. U buigt voorover bij het dode lichaam. En dan, voordat u beseft wat u doet, likt u met uw tong langs die smerige bruine schimmel op haar gezicht. Eén voor één tot u allemaal aan de beurt bent geweest. Dit is hoe de Europese mier Lasius neglectus zich beschermt tegen schimmelziekte in een proces dat sociale immunisatie heet. Stelt u zich dit eens voor. De deur zwaait open en een man strompelt naar binnen. Hij is doodziek, dat ziet u meteen. Het gaat niet goed met hem. Zweren en uitgedroogde korsten bedekken zijn armen en gezicht. Hij stamelt iets onverstaanbaars en dan zakt hij ineen, daar vlakbij de bar. Dood. U kijkt elkaar aan. Het is afschuwelijk, maar u weet wat u te doen staat. Aarzelend komt u naar voren en één voor één schraapt u wat van de gedroogde korsten van de man zijn huid. U zet uw schrap en u snuift het wondschraapsel op, terwijl u de aandrang om te braken bedwingt. Dit is hoe men zich 1000 jaar geleden in China en India beschermde tegen de pokken. Stelt u zich eens voor, de deur gaat open en er komt een koe naar binnen. De koe is onrustig. Op haar uiers zitten gele, natte pustules. U zucht en u komt naar voren. U reikt naar de uiers en u knijpt de puisten uit. De walm van waterige gele pus slaat in uw gezicht. Maar u pakt een mesje, u maakt een snee in uw bovenarm. Welkom, gaat u een plekje zoeken. Ze lopen nog. U pakt een mesje, u maakt een snee in uw bovenarm en u smeert het vuil erin. Dit is hoe artsen in de 18e eeuw experimenteerden met de eerste vaccinatie. En stelt u zich nou dit eens voor. U bent journalist van de Volkskrant, wetenschapsredacteur. En in een café interviewt u een mevrouw van de antivaccinbeweging. Ze is welvarend en doorvoed, heeft gezonde kinderen, maar van vaccinatie moet ze niets hebben. Die chemische rommel, daar word je allemaal alleen maar ziek van, vertelt ze. En een ziekte doormaken, wat is er nou mis mee? Iedereen is wel eens ziek, dat is goed voor het immuunsysteem. U hoort het beleefd aan en probeert er begrip voor op te brengen. Maar het gaat moeizaam. Steeds dwalen uw gedachten af naar al die generaties mensen die elkaar insmeerden met pus, korsten opsnoven, wondvocht oplikten uit pure doodsangst om in godsnaam maar minder hard getroffen te worden door de ziekte zelf. Wat zouden die mensen niet hebben gedaan voor een gratis prik door een vriendelijke mevrouw van het consultatiebureau, waarna je nog een cadeautje mag uitzoeken ook. Wat zouden die Indiërs, Engelsen en al die mieren trouwens hebben gezegd tegen deze mevrouw die zo'n prik niet blieft? U weet het best. Ze zouden keihard hebben gelachen om zoveel absurditeit. Dank u wel. Dank je wel, Maarten. Opwekkende teksten, mag ik wel zeggen. U had al gegeten, dus dat kon best natuurlijk. Goed, de gasten voor vanavond. Laten we het daar maar eens over hebben. Om te beginnen, ik roep ze even op het podium en daarna praten we verder. Patricia Bruining, sorry. Je weet zelf wel gestoen, ja, toch? Mag, ja, precies. Ja. Leo Visser. Ja, ja. Nee, I know. Dit is Brand Berghout, dames en heren.
Danielle Zandbergen, ja, ik ben graag helemaal van mijn apropos. Dankjewel. En Willem van Ede. Nu denkt u, wie zijn dat allemaal? Dat ga ik u zo uitleggen, maar we beginnen eigenlijk even met Leo Visser. Leo Visser is hoogleraar infectieziekte in Leiden. Gespecialiseerd in reizigersgeneeskunde, wat ik een fantastisch woord vind. Niet alleen scrabblesgewijs, maar ook, wat zou dat dan toch zijn? En ik zou hem willen uitnodigen. We wilden eigenlijk een soort primer hebben. Wat je even weer moet weten over vaccins voor zo'n avond als deze. Je wilde dat doen en ja. Ik zou je willen uitnodigen. Ga je gang. Dank je wel. Leo Visser. Eens even kijken. Ja. Het was al eigenlijk sinds mensenheugenis bekend dat als je eenmaal pokken had gehad, dat je dat geen tweede keer kon krijgen. Zelfs niet als je zo dicht bij zo'n pokkenpatiënt was. En dat komt omdat ons afweersysteem die eerste keer echt niet vergeten is. En het geheugen dat het afweersysteem daarbij heeft opgebouwd, zorgt ervoor dat bij een hernieuwd contact de reactie veel heftiger en krachtiger is. Waardoor de infectie in de kiem gesmoord wordt en de ziekte dus niet optreedt. Deze plaat had u er net al gezien. Het was een plattelandsdokter Jenner die had. Het was daar eigenlijk al een bekende wijsheid bij de boeren dat de melkmeisjes die de koeien molken, dat die eigenlijk nooit getroffen werden door pokken. Maar omdat de koeien zeker in die tijd heel makkelijk koepokken hadden aan de uiers, kwamen ze dus onvermijdelijk in contact met het virus. En Jenner dacht van dat misschien het zo is dat als je blootgesteld wordt aan koepokken, dat je dan op die manier ook bescherming kon krijgen tegen het pokkenvirus. En wat hij inderdaad proefondervindelijk deed, was die pus uitknijpen uit die uier, nou niet uit de uier, maar uit een wond van deze melkmeisje, en inderdaad inenten bij de zoon van zijn knecht, van zijn tuinknecht. En daarna heeft die proefondervindelijk ook laten zien dat hij beschermd was tegen pokken. Vanaf dat moment werd deze methode toegepast. En Jenner noemde dat vaccinatie, verwijzend naar vakka of koe. En daar komt het woord vandaan. Het feit dat je beschermd bent door enting met het koepokkenvaccin komt omdat dat koepokkenvirus zo lijkt op het pokkenvirus dat ons afweersysteem, wat reageert tegen het koepokkenvirus, dan eigenlijk ook beschermt tegen het pokkenvirus. En eigenlijk het bestanddeel van het vaccin, wat, laten we zeggen, de ziekteverwekker nabootst, dat wordt het vaccin-antigeen genoemd. En dat kan een heel virus zijn of een hele bacterie, maar soms ook een fragment. Het is een beetje zoals dit plaatje. U ziet daarop een schot. Dat is geen echte schot, dat is een afbeelding van een schot. En toch weet u daar heel veel eigenschappen aan toe te kennen. Zelfs als we daar stukjes van afhalen en het meest belangrijke nog blijven houden, dan kan u dat nog steeds herkennen als een schot. En eigenlijk bij vaccinontwikkeling doen we dat ook. We gaan de kleine stukjes afhalen, maar zorgen ervoor dat dat bestanddeel van het vaccin-antigeen, wat heel belangrijk is voor de bescherming, behouden blijft. Daarmee hopen we dat de bijwerkingen afnemen en dat je toch de bescherming houdt. Om ervoor te zorgen dat het afweersysteem, dat die reactie, die herkenning, dat die, laten we zeggen, versterkt wordt, gebruiken we een hulpstof en dat heet het adjuvant. En dat is zoiets als dit. U herkent het en u weet direct, als u dat klein stukje van die schot hebt gezien met dit erbij, dan wordt uw geheugen geactiveerd en u kan nog veel meer informatie er krijgen. En zo werkt een adjuvant in een vaccin ook. Het versterkt, dat geeft kracht aan die herkenning. En dat is een herkenningspatroon wat in de duizenden jaren geconserveerd is gebleven in ons aangeboren afweersysteem, waarmee we in staat zijn om virussen, bacteriën, wormen en schimmels te herkennen. En het duwt ons afweersysteem in de juiste richting om de beste afweerreactie te maken. Bij het vaccin kunnen we daar ook nog een keer mee een duwtje geven in de richting van antistofvorming. Wat vooral belangrijk is om ons te verdedigen tegen micro-organismen zoals bacteriën of virussen, wanneer ze buiten de cel zitten zoals u hier zit. Maar we kunnen het ook gebruiken om juist de celafweer te versterken voor het geval een micro-organisme zich in een cel verstopt heeft. Om juist hulp te bieden aan die cel om dat micro-organisme, het virus of bacterie, te doden. Denk aan HIV of denk aan tuberculose.
of gewoon het waterpokkenvirus wat u hieronder ziet. We kunnen vaccins op verschillende manieren inzetten. Een van de manieren is proberen om persoonlijke bescherming te krijgen. En dat is de terugkerende griepvaccinaties daar een voorbeeld van. Je wil een individu beschermen door het opwekken van antistoffen tegen het griepvirus. We kunnen dat ook gebruiken als we op reis gaan om ons te beschermen tegen ziekten die alleen in exotische landen voorkomen. Wanneer vaccinatie aanleiding geeft tot bescherming van individuen in een groep van mensen die niet gevaccineerd zijn, dan spreken we over zogenaamde groepsimmuniteit of kuddeimmuniteit. Je ziet hier allemaal gevaccineerde personen en daar zit iemand tussen die niet gevaccineerd is, maar omdat de meerderheid gevaccineerd is, kan deze persoon niet ziek worden. En in feite is dat een beetje het nabootsen van een natuurlijk proces. Dat zit hier boven afgebeeld. U zit aan de bovenkant hier een groep van vatbare individuen. En een persoon die besmettelijk is, die kan een vatbare persoon infecteren. Die wordt ziek en op haar beurt of zijn beurt besmettelijk en geeft zo de ziekte door. Totdat iedereen de infectie heeft doorgemaakt. En dan, ja, dan is iedereen immuun geworden, natuurlijke immuniteit verworven. En dan dooft de infectie uit. Totdat er weer genoeg nieuwe individuen in de populatie komen door aangroei van kinderen die de ziekte nog niet hebben gehad. En dan begint het opnieuw. Dit zou je kunnen nabootsen door de groep te vaccineren. Je geeft dan iedereen in feite een vaccinatie, waardoor in feite een soort gelijksysteem wordt nagebootst als in deze situatie. De gevaccineerde voorkomt dat de infectie zich kan verspreiden. Het is een beetje zoals een bosbrand die uitgebrand is. Ja, dan is alles over, dan kan de infectie zich niet meer verspreiden. Om een idee te geven hoe besmettelijker de ziekte is, hoe groter het deel van de bevolking die je gevaccineerd moet hebben. En om u een cijfervoorbeeld te geven, voor mazelen is het zo dat één persoon tussen de 12 en de 18 personen kan infecteren. Dus gemiddeld zie je 12 tot 18 gevallen naar aanleiding van één persoon die de ziekte heeft. Dus als je bescherming wil induceren in een hele bevolking, dan moet je tenminste 94% van de populatie gevaccineerd hebben. En dat vergt dus heel veel. En als je eronder komt, dan krijg je dus uitbraken van mazelen. En als je onder de 90 komt, dan gaat dat ook gepaard met meer ziektelast. En dan zie je de sterfgevallen ontstaan. En toch lukt het ons niet om altijd een vaccin te maken tegen, laten we zeggen, de belangrijke ziekten zoals tuberculose, HIV, malaria. Daar hebben we nog steeds geen vaccin voor. En ook is het zo dat een vaccin niet altijd werkt. En er zijn verschillende redenen voor. Het eerste is dat de ziekteverwekker kan voortdurend van gezicht veranderen. Dat noemen we antigene variatie. Waardoor het afweersysteem eigenlijk steeds net iets te laat komt. En dus zich niet goed kan, waardoor je niet goed kunt verdedigen. Het kan ook zijn dat het micro-organisme zich verstopt. En dat het dus als het ware onzichtbaar wordt. Dat we het niet zien. Dat ons afweersysteem het niet kan zien. In vele lage loonlanden heb je niet één infectie, maar heb je er 5 of 6. Deze co-infecties maken dat het vaccin veel minder goed werkt. En wat we hier vinden aan werkzaamheid van een vaccin moet eigenlijk ook nog een keer uitgezocht worden in vele lage loonlanden om zeker te zijn dat het dezelfde bescherming biedt. En tenslotte, met het ouder worden is het immuunsysteem zo een beetje hardhorig geworden. Het reageert niet zo goed meer, het reageert trager en minder sterk en maakt ons weer opnieuw meer vatbaar. En toch denk ik dat we aan een vooravond zijn van een nieuwe revolutie in vaccinontwikkeling. Niet alleen omdat we heel dicht bij het elimineren van polio in de wereld zijn. Nog een 23 gevallen dit jaar en we zijn heel dicht aan de eliminatie. Maar ook omdat er op dit moment tenminste 271 vaccinontwikkeling zijn. Waarvan met een beetje geluk 7% uiteindelijk de markt zullen halen. En dat is niet alleen tegen infectieziekten, maar ook in de kanker worden nieuwe vaccins ontwikkeld, in de allergie en een aantal neurologische aandoeningen. Dus ik denk dat de toekomst wat dat betreft rooskleurig is. Dank u wel voor uw aandacht. Dankjewel. Stof tot nadenken, zou ik het willen samenvatten. En dat gaan we ook doen met ons panel. Ik zal ze nog even aan u voorstellen, nu ze allemaal rustig zitten en u ook. Patricia Bruining. Kinderarts, UMC Utrecht, verbonden ook aan het RIVM, of in ieder geval betrokken bij, verbonden. Ja, ik weet niet hoe je dat moet zeggen, zonder dat je ruzie met iedereen krijgt. Wat belangrijk is om te vermelden ook, is een Venibeurs. Ja, dat klopt. Voor besmettingsonderzoek in gezinnen. Ja. Dat vond ik wel heel fascinerend. Ja. Gezinnen, is het daar zo erg?
Nou, in gezinnen met jonge kinderen, dat hoef ik hier niemand met kinderen te vertellen. Daar circuleert van alles aan infectieziektes. Ja. En gezinnen zijn om die reden ook een hele belangrijke bron voor verspreiding van infectieziekten in de samenleving. Dus wij hebben onderzocht, in dit geval ging het om buikgriep, dus diarree, hoe dat zich verspreidt in gezinnen. En daar hebben we heel veel over geleerd, over hoe de verschillende micro-organismen die dat kunnen veroorzaken, hoe gemakkelijk of hoe moeilijk die zich verspreiden en welke factoren daarop invloed zijn. Ja, leidt dat ook tot wijsheden die we in de praktijk kunnen gebruiken? Nou, het leidt in zoverre tot wijsheden dat we, als we snappen hoe een infectie zich verspreidt, dat we dan ook beter kunnen inschatten als je daartegen gaat vaccineren, wat de effecten daarvan zullen zijn, niet alleen maar voor het individu, maar ook voor zeg maar de hele samenleving als geheel. Want als je bepaalde groepen daarin gaat vaccineren en je pakt daar die infectie dus weg, hoe vertaalt dat zich naar effecten voor de samenleving als geheel? Ja, ja, ja. Die misschien niet allemaal gevaccineerd zijn, maar die wel, nou ja, door dat mechanisme wat we net gezien hebben, die kunnen besmet raken door iemand die de infectie heeft, of niet meer besmet raken omdat iemand gevaccineerd is. Ja, ja, ja. Dat onderzoek is klaar inmiddels. Nou, de gegevens, we hebben wel al die gezinnen, die hebben we netjes allemaal meegedaan. En die gegevens zijn er. We zijn nog wel bezig met een aantal analyses daarin. Ja. Het is grotendeels klaar. Ja. En het woord buikgriep wil je daarna nooit meer zien, neem ik aan. Ja, dat is een beetje de story of my life. Dus ik ben bang dat ik daar niet vanaf ben. Nou ja, je moet een verhaal hebben, zal ik maar zeggen. Willem van Ede, Utrecht. Veterinaire immunologie. Klopt. Dat gaat over dieren. Dat gaat over dieren. Ja. De mens is een dier, zal ik maar even denken. Maar zijn er veel relaties tussen de menselijke immunologie en het dierenrijk in dat opzicht? Ja, zeker. Ik ben ook mensendokter, zo ben ik opgeleid. En ook medisch microbioloog. Dus ik eet van beide walletjes mee. Ja. Maar de veterinaire sector is natuurlijk een enorme sector. Ook voor Nederland is dat economisch een belangrijke sector. Ja. En als je denkt over vaccins, dan staat bijvoorbeeld een vaccinfabriek in Boxmeer in Nederland. En dat is denk ik de grootste in de wereld. Maar die produceert in zijn eentje al meer vaccins dan in de totale humane sector gemaakt worden en gebruikt worden. Dus het is heel groot. Ja. Ontwikkelingen gaan heel snel in die sector. Oké, en dat klinkt heel algemeen, vaccins. Maar is dat voor nog één bepaalde aandoening in het bijzonder? Of nee, dat een heel breed scala? Dat gaat dus heel breed. Dat gaat over virussen, gaat over bacteriën. En, ja, ja, ja. Dat is, kijk, dat is natuurlijk, daar zit ook een economisch belang achter. Infectieziekte is natuurlijk, in een veestapel is dat slecht, want die dieren die groeien dan niet. En ze willen alleen maar dat die dieren groeien. Dus er is een enorm belang om daar te vaccineren. En kun je ook je twijfels bij hebben. Maar dat is die wereld. Maar gewoon uit nieuwsgierigheid. Om nog even te zeggen, immunologie is inderdaad bij dieren en mensen heel erg vergelijkbaar. Ja, ja. En ik heb ook jarenlang in de gezondheidsraad meegeadviseerd over de opmaak van het Rijksvaccinatieprogramma bij mensen. Ja, en heeft dat ook nog een relatie dat zieke dieren in het samenleving mogelijk ook voor de mens riskant zijn? Zeker, als je denkt aan griep, dat is een zoonose, hè, zo noemen we dat. Dus dat is een ziekte die komt uit dieren en die gaat naar de mens. Ja. Er zijn ook voorbeelden van ziektes die van de mens naar de dieren gaan. Bijvoorbeeld olifanten kunnen tuberculose krijgen. Dat is gewoon opgekomen. Het komt gewoon uit mensen. Olifanten kunnen tuberculose krijgen van mensen? Als je naar de dierentuin gaat, dan moet je uitkijken dat je niet een olifant tegenkomt met tuberculose. Nee, is dit serieus? Dat is serieus, ja. Okay. Serieus, ja. Wist u dat? Ik niet. Ik werd vandaag nog geconfronteerd door een collega van mij met een olifant in Artis die een virusinfectie heeft en daaraan doodgaat. Maar het is wel een probleem. Het is een herpesvirus. En ook daar komt de vraag van, kunnen we vaccineren? En olifanten worden ook gevaccineerd. Ja, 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 ja. Hoewel ze een dikke huid hebben, moet ik er dan natuurlijk Nou, daar kan je lekker in prikken, toch? Maar goed, daar valt vast iets op te verzinnen. Ik ga even naar Danielle Sandbergen van GSK. Ja. Dat is een producent van vaccins. Ja. De industrie, zal ik het maar even dreigend samenvatten. Wat doe je precies bij GSK? Ik ben hoofd van de medische afdeling voor de vaccins die wij hebben. En nou ja, iedereen zal zich misschien afvragen van hoe kom je nou inderdaad bij de industrie terecht. Na mijn studie medische biologie ben ik eerst promotieonderzoek gaan doen in de immunologie. Maar ik wilde gewoon heel concreet kunnen bijdragen aan publieke gezondheid. Ja. En nou ja, dat
he, door dat te doen, juist bij de industrie waar je hele concrete producten hebt die echt iets kunnen doen voor die publieke gezondheid. Mm-hmm. Daar kan ik heel goed mijn ei in kwijt. Ja. Dus. En betekent dat dan ook dat je daar onderzoek doet ten behoeve van nieuwe vaccins? Nee, ik doe dat zelf niet. Mm-hmm. Wij hebben uiteraard binnen ons bedrijf wel heel veel onderzoekers die kijken naar nieuwe toekomstige vaccinaties. Ja. Maar ik doe dat zelf niet. Dus ik hou me met name bezig met vaccinaties die in het Rijksvaccinatieprogramma zitten. Maar ook het uitwisselen van wetenschappelijke gegevens over studies die wij doen met onze vaccins. Ook ten behoeve van vaccinaties die bijvoorbeeld nog niet in het programma zitten. Ja. Juist om ook hier de discussie te voeren van wat moet daar verder mee gaan gebeuren. En uiteindelijk hoop je natuurlijk dat op basis van de juiste wetenschappelijke data, dat men dat goed kan gebruiken ook voor de afwegingen die in Nederland worden gemaakt om vaccins toe te passen. Dus daar is een voortdurend samenspel, zou je denken. Hij gaat uit. Ja, daar is zeker wel interactie inderdaad met verschillende experts. Is GSK een grote speler? Ja, op het gebied van vaccins zijn wij de grootste speler. In Nederland of internationaal? Wereldwijd. Wereldwijd? Europa zijn wij. Dat is niet toevallig die fabriek in Boxmeer, nee, toch? Nee, wij doen geen vaccins voor dieren. Wij richten ons echt op de humane vaccins. En de productie vindt in Nederland plaats ook? Niet. Dat gebeurt in verschillende locaties. In België, daar zit eigenlijk ons hoofdkantoor voor de vaccins die we hebben. Dus daar wordt veel geproduceerd. Maar we hebben ook productiefaciliteiten in Italië, Duitsland. En het interessante is ook dat soms voor één vaccin de verschillende componenten uit verschillende fabrieken eigenlijk weer komen over de wereld. En dat komt dan op een gegeven moment bij elkaar. Dus er zitten hele interessante processen weer achter. Ja. Oké. Okay. Nou, genoeg praktijk denk ik om ook vanuit dat perspectief vanavond de een en ander aan te wijzen. Weet je toevallig wat dit is? Ja, dat is... Dat is mazelen, dat moet haast wel. Dat is mazelen, dat moet haast wel. Vinden anderen dat ook? Ik wist het, dat zou niet weten. Nee? De veterinair weet het niet. Is het mazelen? Onmiskenbaar mazelen. Oké, goed, dit was een kunstje. Ik ga namelijk even iets meebrengen, het podium op. Mag het licht even wat lager? Oh jee. Mag nog wel verder. Kijk, ziet u dat? En mijn broek, moet je zien. En zijn broek. Stomerijkosten worden vergoed. Gelukkig. Kun je je handen even omhoog houden? En hoe zit het bij de rest? Nou, dat valt mee. Ja, wauw. Oh jee. Nou ja, goed. Ik ben zelf ook niet geheel ongeschonden gebleven. Ik wil maar aangeven, het zit in een klein hoekje, die besmetting. Met dank aan Mart Vogel overigens, die dit voor ons georganiseerd heeft. En straks gaat hij met u ook nog een echt experiment doen. Wat hebben we nou gezien? Het was een besmetting, zou ik het willen samenvatten. Ja. Niet met mazelen, hoop ik in ieder geval. Dit was een fluorescente stof die met een blacklight, zoals dat heet, oplicht. Het gaat er vooral om dat je het niet ziet, maar dat het binnen de kortste keren overal zit. Wat dat betreft misschien een goed beginpunt. Geldt dat eigenlijk ook voor de besmettingen waar we het hier vanavond over hebben? Dus bijvoorbeeld die mazelen. Gaat dat zo hard als we hier zien? Breining? Ja, dat gaat heel hard. Ja. Mazelen is een van de meest besmettelijke ziektes die we kennen. Mazelen wordt overgedragen via de lucht. Dus iemand die besmet is, die ademt mazelen in en uit eigenlijk. En als die mazelen dan in de lucht hangen, bijvoorbeeld hier, dan is dat de aanwezigheid van iemand die hier heeft rondgelopen is eigenlijk al voldoende om iemand anders te kunnen laten besmetten. Dus als ik mazelen heb en ik ben hier, ik ga de kamer uit en jij komt 5 minuten na mij deze kamer binnen, dan kun jij alsnog besmet raken met de mazelen, ondanks dat je mij niet eens gezien hebt. Via de lucht? Via de lucht, ja. En dat is ook een van de redenen waarom je voor mazelen zo'n hele hoge vaccinatiegraad nodig hebt, wat Leo heeft toegelicht. Yeah, yeah. Om te zorgen dat je dat nieuwe uitbraken geen kans krijgen. Ja. Dat is een van de meest besmettelijke virussen, ja. Oké. Maar nou is dat een hele nare natuurlijk, waar je ook goed tegen moet wapenen qua vaccineren. Er zijn vast ook wat ordinairdere, minder gevaarlijke, minder virulente vormen van besmetting. Een gewone griep, laten we zeggen de seizoensgriep. Is dat een rotzak of blijft dat binnen de perken?
Wie? Er is overigens nog geen seizoensgriep vastgesteld, toch? Daar hadden we het bij het eten over. Nee, dat is nog geen... op dit moment nog niet. Nee. Nou ja, griep is een... qua besmettelijkheid ligt dat een stuk lager. Dus als je daarnaar kijkt, dan is het zo dat één persoon ongeveer 2 tot 3 nieuwe gevallen geeft. Maar het vervelende is dat vaak de besmettelijkheid eigenlijk optreedt voordat je ziek bent, om het zo maar te zeggen. En dat is eigenlijk met mazelen ook zo. Met als gevolg dat op het moment dat je ziek begint te worden, je eigenlijk de besmetting al hebt doorgegeven aan de 2 volgende mensen. Ja, ja. En dan hangt het er heel erg van af. Hè. De mensen die echt griep doormaken zijn een week, laten we zeggen, bedgebonden. Die moeten echt aan het thuis blijven. Maar dan hangt het erg van af of je nog een bijkomende ziekte hebt, zoals bijvoorbeeld hart- of vaatlijden. Want dan hakt dat er heel sterk op in. Zeker omdat zo'n griep vaak, laten we zeggen, gevolgd wordt door een bacteriële infectie, waar je dan uiteindelijk de last van krijgt. Ja, maar... En juist omwille van die besmettelijkheid, dan gaat het om de aantallen. Hè, want als er een lekkere griep uitbraakt, bij wijze van spreken, dan gaat het echt om 100.000 mensen. En dan, ja, dan is een paar procent al direct een hoop als die daaraan overlijden of langdurig in het ziekenhuis. Ja, uiteraard. Niettemin, griep is iets waar in ieder geval ouderen of zwakkeren wel voor gevaccineerd. Of hoe moet je zeggen dat? Tegen gevaccineerd, moet je eigenlijk zeggen, denk ik. Hè? Ja. Worden. Is dat dan effectief? Ik zou eigenlijk een beetje een gevoel willen krijgen voor de stand van zaken wat dat betreft. Hoe effectief zijn die vaccinaties wat dat betreft? Ja, dat is laten we zeggen, het griepvaccin is denk ik nog niet het beste wat we hebben om tegen griep te kunnen beschermen. Dus het is het enige wat we hebben op dit moment. En dan zie je ongeveer een beschermingsgraad dat rond de 60% ligt, gemiddeld. En wat je ziet is dat bij de hele kwetsbare ouderen, de mensen die opgenomen zijn in verzorgingshuizen, dat daar juist die beschermingsgraad nog lager ligt. Dus er lijkt wel een relatie te liggen met je afweersysteem en het verouderen. En naarmate je meer broos en kwetsbaar wordt, wordt dat afweersysteem ook meer broos en kwetsbaar. En moeilijker, kun je daar weer mee veel moeilijker nog een goede bescherming opbouwen na vaccinatie. Ja. Dus ik denk dat voor de toekomst er wellicht een plek is, als je echt daarop gaat toelichten, dat je dus ouderen een ander soort vaccin moet gaan toedienen, wat meer afgestemd is op hun afweersysteem. Ja, ja. Omdat ze niet alleen, laten we zeggen, die antistoffen van belang zijn, maar het afweersysteem als zodanig moet het ook gewoon goed doen eigenlijk. Ja, ja. Ja, ja. En die twee samen geven de bescherming. Dat klopt. Ja, ja, ja. Als ik nou een vaccin zou willen maken tegen whatever, laten we die griep maar nemen, waarom niet? Hoe begint dat? Hoe gaat dat proces? Hoe maak je een vaccin? Hoe weet je überhaupt wat je moet doen? Begint dat bij jullie? Als je echt gewoon van scratch af aan zeg maar begint met een vaccin tegen een infectieziekte, dan gebeurt dat vaak echt in het lab. Als je het echt specifiek hebt over influenza, hoe dat gebeurt. Maar goed, dat is meer het proces zoals dat nu ook is. Dan is het dat de Wereldgezondheidsorganisatie die geeft aan welke stammen er in je vaccin moeten komen. En aan de hand daarvan wordt het productieproces ook verder opgestart. Ja. En komen uiteindelijk de vaccins voor dat specifieke seizoen op de markt terecht. Ja, ja. Want de per seizoen verschillende virussen. Mm-hmm. Hoe komt dat eigenlijk? Dat komt omdat het influenzavirus een virus is wat heel gemakkelijk kan muteren. En je ziet eigenlijk dat elk jaar dat virus een klein beetje opschuift. Maar we weten van tevoren eigenlijk nooit in welke richting het virus gaat opschuiven. Dus je moet elk jaar opnieuw weer kijken van hey, waar is het virus enigszins veranderd. En daar dan opnieuw dat vaccin voor dat jaar op aanpassen. En dan is het vaccin van het jaar daarvoor vaak al niet meer effectief. Of misschien nog wel tegen een van de varianten die dan nog rondgaat aan influenza. Mm-hmm. Maar vaak zijn er ook meerdere tegelijk die rondgaan. Ja. Dan heb je dus dat je dat elke keer opnieuw moet aanpassen. Dat is typisch wel iets voor griep. Dat geldt niet voor alle infecties en zeker ook niet voor alle virussen. Dat ze zo gemakkelijk steeds maar weer een ander jasje aantrekken aan de buitenkant, waardoor ons immuunsysteem ze niet meer herkent. Ja. Dus dat is wel een extra probleem aan griep. Ja, Van Ede, de verschillen zijn kennelijk miniem, maar wel belangrijk. Zeker. Zou je me kunnen uitleggen hoe we het herkenningssysteem van een virus, waar zit dat precies in?
Ja, waar we naar kijken zijn eigenlijk de oppervlakte-eiwitten. Het heem-agglutinine heet dat. En eiwitten. Neuraminidase en eiwitten op de buitenkant van de mantel van het virus. Ja. Maar we weten dat er in het virus, in meer dichter bij de kern, eigenlijk in het partikel, daar zitten ook eiwitten die veel meer geconserveerd zijn, zoals we dat noemen. Dus die vind je dus eigenlijk terug in al diezelfde verschillende stammen, vind je dezelfde eiwitten wel degelijk ook terug. Dus nu... En daar wordt hard aan gewerkt. Nu wil men eigenlijk naar een universeel griepvaccin, zoals men dat noemt. Dat is waar we naartoe moeten. En daar zijn wel goede ontwikkelingen. Dus er worden heeft dat met dat centrale deel te maken? Ja, dan? Dat heeft te maken met andere eiwitten. Leg dat iets meer uit. Hoe werkt dat dan? Dat zijn andere eiwitten. Die zijn dus constant. Die worden constant gehouden in al die verschillende virusstammen. En als je die nou gebruikt, dan kun je het immuunsysteem wellicht dwingen om daar ook op te reageren. En dat is wat gebeurt. En ik weet dat er ook een groot Europees project is geweest. Waarin met name daarna gekeken is. En we praten dan over correlates of protection. Dus je kijkt eigenlijk naar wat doet het immuunsysteem nou als er bescherming optreedt tegen zo'n virusinfectie. En daar is nu duidelijk gezien dat je met dit soort geconserveerde eiwitten ook een constante respons kan opwekken die met name cellulair is. Hè? Want wat net al uitgelegd is, dat het virus zit in de cel. Hè? Het virus komt eerst binnen, dus als je dan antistoffen hebt, dan kun je dat virus neutraliseren, zoals het heet. Ja. Maar als het virus eenmaal erin geslaagd is om in cellen terecht te komen, dan wordt het heel lastig natuurlijk voor die antistoffen die buiten die cel zitten, om dat virus bereiken. Aan te pakken. Ja. Dus wat we dan doen, wat het immuunsysteem dan doet, die maakt cellen, cytotoxische cellen heet dat. Dat zijn cellen die cellen weer kapot maken. Dat is vervelend. Daarom word je ook ziek als je griep hebt. Maar dat is wel effectief. Dat virus heeft die cel nodig om te overleven. Dus als je die cel doodmaakt, dan is het einde oefening van het virus. Ja. Ja. Dus dat soort eiwitten die worden dan met name gezocht om te gaan naar een universeel, zoals we dat willen noemen in de toekomst, griepvaccin. Mm-hmm. Daar wordt hard aan getrokken. Oké, dat begrijp ik. Nog even naar Visser. Wat ik van dit verhaal niet helemaal begrijp, maar dat is mijn Jan Boerenfluitjes microbiologie. Ik heb altijd begrepen dat de variatie van dat virus heeft ook te maken met een soort doormuteren, omdat er hard aan geduwd en getrokken wordt. Er is een soort evolutie, een soort wedloop gaan. Ja. Hoe kan het dan een centraal deel zijn dat je toch kunt aanpakken en dat hoop voor de toekomst biedt? Omdat, het is inderdaad een wedloop. Het is een wedloop tussen aan de ene kant de afweer van iedereen zoals hij hier zit. Ja. Want dat virus, om een kans te maken, moet hij aan die afweer ontsnappen. Dus juist die kleine veranderingen in de buitenkant, die maken dat het afweersysteem het virus niet meer kan herkennen, geven hem een kans om in de cel te komen. Ja, ja, ja. Maar het virus moet zich natuurlijk ook kunnen voortplanten. En dat betekent, daar moet hij dan niet te veel veranderingen gaan doen in hele essentiële structuren die maken dat hij zich kan voortplanten in die cel. Ja. Dus dat stuk moet je juist bewaren. Maar omdat het in de cel zit, kan je als afweersysteem er niet zo goed bij. Ja. En hoef je als virus het niet zo snel te veranderen. Dus daar zit heel duidelijk een wedloop in. Aan de buitenkant kan je veranderen wat je wil, zolang het maar functioneel is en je daarmee toch de cel in kunt komen. En dat geeft kansen voor het virus om bij bepaalde personen toch weer ziekte te geven. Ja, ja, ja. En hoe groter die verandering, hoe meer mensen ziek worden. Mm-hmm. Hoe meer in aantal. Maar wat er binnen in de kern of in de cel gebeurt, ja, dat is veel minder goed te bereiken. En dat hoef je niet zo vaak te veranderen. Maar er zijn ook weer stukjes bij, als je daar afweer tegen zou kunnen maken, dan kan je toch het virus uitschakelen. Dat is dus de kunst. Als je dan erachter komt, dit is een stukje wat essentieel is, dan zou je toch het virus kunnen doden. En dat komt omdat een cel waar het virus in zit, die brengt stukjes van dat virus aan de buitenkant als een soort van hulproep van, doe wat, ik ben geïnfecteerd met het virus, help mij. Ja. En als je dat juiste stukje naar buiten brengt, en dat stukje, daar zouden we dan een goede reactie kunnen tegenmaken, dan heb je een goed vaccin. Ja. Een ander aspect waar ik, al was het maar omdat het in de discussies, daar heb je ze toch even, discussies in het publieke domein vaak over gaat, de adjuvans, de toevoegingen, de hulpstoffen. Je illustreerde dat in mijn gevoel prachtig met de doedelzakmuziek, waardoor ik inderdaad, al zag ik maar één hand, wist dat het een Schotse doedelzakspeler was. Maar
bedoel, dat is in het muziekdomein. Laten we het toch eventjes over vaccins hebben. Wat zijn die stoffen in dat opzicht die daarbij gebruikt worden? Laten we zeggen, in de natuur komen adjuvants ook voor. En dat heb ik ook verteld, hè, want dat is eigenlijk het stukje van ons afweersysteem wat maakt dat wij bacteriën en virussen van elkaar kunnen onderscheiden. En ervoor zorgen dat we tegen een virus een andere afweerreactie opbouwen dan tegen een bacterie. Dat is in de evolutie. Je vindt dit al terug in de fruitvliegjes, bij wijze van spreken. En dat hebben wij ook. Dat is gewoon bewaard gebleven en dat hebben wij ook. En maar dat wisten we natuurlijk niet toen wij adjuvants ontwikkelden in vaccins. Hadden we geen idee. Ja. Maar nu zien we veel beter wat nou precies die structuren zijn. En dus we kunnen tegenwoordig veel beter daarop inspelen. En juist dan heel specifiek die herkenningsmoleculen aanspreken. Wat we tot nu toe hebben gebruikt is aluminium. Wat in feite een soort van celschade geeft. En dat leidt weer tot ontsteking. En dat is een versterkende factor voor de herinnering. Dat werkt. Ja. Maar we kunnen tegenwoordig veel betere stoffen ontwikkelen. Dat is een soort paardenmiddel, zou je kunnen zeggen. Het is een heel breed middel, om het zo te zeggen. Het is niet heel specifiek. Nee, ja. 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 Maar dat is een heel krachtig signaal om te zorgen dat het systeem aan de gang gaat. En antistoffen gaat maken. Maar dat kan ook subtieler. Ja. Je kan dat subtieler. Je kan het gerichter doen. Aha. En vaak betaal je wel een prijs. En de prijs is reactie, lokale ontstekingsreactie. Dat is de prijs die betaalt als je een krachtiger adjuvant gebruikt. En daar zit juist weer die balans die bij een vaccinontwikkeling moet komen. Kan ik... Dit adjuvant, hoeveel bijwerkingen geeft dat? Ja. Hoe veilig is dat ten opzichte van de afweerreactie die je beoogt mee te krijgen? Ja. Even naar de fabriek. Ja. Dit is een hele bestellijst van het moet wel zus en niet zo. En er moet adjuvants bij. En is dat een kwestie van roeren en mengen en klaar? Hoe doe je zoiets nou eigenlijk? Nee, daar wordt echt heel specifiek naar gekeken. Per infectieziekte en per vaccin. Wat voor afweerreactie wil je uiteindelijk bewerkstelligen? Ja. En een voorbeeld van een adjuvant is bij het baarmoederhalskankervaccin. Wat hier in Nederland ook wordt gebruikt. Daar zit een nieuwere adjuvant. Zit daarin. Wat je eigenlijk ziet is dat in alle studies die ook zijn gedaan, door zo'n specifiek adjuvant toe te voegen, ben je in staat om hogere en langdurigere immuunresponsen, afweerreacties op te bouwen. En dat is natuurlijk ook heel erg belangrijk als je bedenkt dat van baarmoederhalskanker wordt veroorzaakt door het HPV-virus. Ja. Maar dat is een heel lang proces. Hè. Dat kan wel 15, 20 jaar duren voordat infectie uiteindelijk zou kunnen leiden tot baarmoederhalskanker. Dus je wil ook lange aanhoudende responsen hebben. En dat is dus wat daar in dat vaccin wordt toegepast. En wat je dus ook nog bijkomstig ziet is dat door gebruik te maken van zo'n adjuvans kan je dus ook soms nog zelfs een bredere bescherming opwekken. Dat is wat er nu wat daar ook wordt aangetoond. Ja. Dus het heeft veel meer in zich eigenlijk dan alleen het versterken van de immuun. Maar even terug naar mijn vraag, hoe doe je het nou in de praktijk? Hoe maak je een vaccin? Hoe komt uiteindelijk dat die ampul, of wat zal het zijn, tot stand? Ja. Dat is uiteindelijk natuurlijk ook in samenwerking met wetenschappelijke partners. Je begint natuurlijk primair gewoon in het laboratorium om te kijken van oké, hoe moet zo'n vaccin opgebouwd worden. Misschien een ander voorbeeld, maar daar zit weer niet zozeer een adjuvans in, is het meningokokken B-vaccin. Daar wordt een hele andere techniek gebruikt om te komen tot het vaccin. Meningokokken, dat zijn bacteriën, toch? Ja, dat zijn bacteriën inderdaad. En we horen nu natuurlijk heel veel van het nieuws rondom meningokokken W. Daar zijn al jaren vaccins voor beschikbaar. Daar is het relatief eenvoudig om een vaccin te maken, omdat je de suikers gebruikt die op die bacteriën zitten. Maar voor meningokokken B, dat is dan een andere serogroep eigenlijk in de hele reeks. Is dat niet mogelijk omdat het te veel lijkt op een humaan antigen. Ja. En dan zou je dus potentieel een auto-immuunziekte kunnen initiëren als je daartegen zou vaccineren, als je dat als vaccin zou gebruiken. Dus dat ga je niet doen? Dus dat kan niet. Dus onderzoekers die hebben echt gekeken van hoe kunnen we hier nou een vaccin voor maken.
In de jaren 90, op een gegeven moment was men in staat om het genoom natuurlijk in kaart te brengen. Dus uiteindelijk is van die bacteriën het hele genoom in kaart gebracht. En ze hebben eigenlijk, en dat noemen ze reverse vaccinology. Wat ze hebben gedaan is kijken naar het genoom. Vervolgens kijken welke genen zitten daarin die corresponderen met oppervlakte-eiwitten. En daarin is een selectie gemaakt van welke oppervlakte-eiwitten zouden belangrijk zijn voor het doden van zo'n bacterie. En uiteindelijk krijg je dan een selectie van in dit geval vier verschillende antigenen, zoals we dat noemen. En is men dus in staat geweest om echt een vaccin te maken. Ik ga het nog een keer vragen, want dit is de theorie en dat is heel goed hoor, om het uit te leggen. Maar hoe maak je het? Wat doen jullie? Als je 's ochtends denkt, we gaan een vaccin maken, wat doe je dan? Ja, dat is een langdurig proces. Wat er gebeurt is, eerst ga je het virus of de bacterie kweken. Ja. Afhankelijk van het vaccin wat je hebt, haal je daar... je hebt verschillende soorten vaccins. Maar je hebt dus het beestje nodig als beginpunt, nodig. Toch? Ja, maar dat is niet altijd zo. Okay. Soms kan je ook gewoon een stukje tot expressie laten komen. Een stukje? Een stukje van het virus. Ja. Dus met het HPV-vaccin is dat bijvoorbeeld zo. Dat je echt een recombinant techniek gebruikt. Waarbij een heel specifiek eiwit tot expressie eigenlijk wordt gebracht. Ja. Je krijgt uiteindelijk de eiwitten, die hou je over, die relevant zijn voor je afweerreactie. Nou, dat wordt helemaal opgezuiverd. Vervolgens wordt het adjuvans ook toegevoegd. Er worden ook andere componenten voor de stabiliteit toegevoegd. En uiteindelijk is dat dan het vaccin wat je geformuleerd hebt. Ja. Maar dat hele proces, dat kan wel tot 2 jaar in beslag nemen. Ja, ja, ja. En dat heeft ook te maken met alle kwaliteitsstappen die ertussen zitten. Want je wil natuurlijk gewoon een 100% goed vaccin hebben. En we hebben gewoon heel veel kwaliteitscontroles in dat gehele proces. Wat ook verplicht ingebouwd zit. En dat moet je ook doorlopen. Ja. Oké. Laten we even hier een streepje zetten. Een klein streepje, want straks gaan we verder. Zijn er vragen of opmerkingen in de zaal? Wie mag ik het woord geven? Er zijn microfoons, ik zei het al. Geen vragen. Nou, hier zie ik een heel voorzichtige vraag. Als een pandemonium zou komen en hoe snel zou je dat kunnen een vaccin voor tegenvinden? Hoe snel kan je het opschalen? Ja, voor een pandemie, ligt er een beetje aan natuurlijk van wat de infectieziekte is. Maar voor influenza, dus voor griep. Daar zijn voorbereidingen voor getroffen. En dat hebben we ook eigenlijk gezien in 2009 toen er een grieppandemie werd verkondigd. Ja, dan ben je in staat om ongeveer in een half jaar tot een vaccin te komen. En dat heeft ermee te maken dat van tevoren, voor dit specifieke geval, er bij de registratieautoriteiten ook al... er zijn van tevoren al studies gedaan met een vergelijkbaar vaccin als het ware. En dat helpt je om een versnelde registratieprocedure ook door te gaan. Want normaal zijn dat ook hele lange trajecten die je niet zomaar kan doorlopen. Maar dat is dus voor een deel is het gewoon administratief ook het probleem om het snel voor elkaar te krijgen. Nee, het heeft ook echt met productie zelf te maken. Wel. Want als je een griepvirus hebt wat gewoon niet goed gekweekt kan worden. Ja. Dan wordt het al veel lastiger om snel grote hoeveelheden te kunnen produceren. En voor andere infectieziekten kan het weer langer duren. We hebben natuurlijk gezien met ebola bijvoorbeeld. Dat toch ook tijd in beslag neemt. Maar je ziet wel dat als er echt een public health urgency is, dat de autoriteiten ook veel meer bereid zijn om bepaalde stappen te versnellen. Dus je kan sneller vaak door naar een fase 2, fase 3 studie. Als de nood aan de man is, gaat het harder. Dan kan het ineens versnellen. Ja. Maar je zit toch met wel trajecten die je ook moet doorlopen. Ja. Oké. Okay. Dus een halfjaartje. Even. Ja. Wie nog meer? Daarachter nog. Wacht even, de microfoon. Nee, want anders horen ze u in Hongkong, Timbuktu en elders niet. En dat is toch belangrijk. Ik heb een vraag ten aanzien van auto-immuunreacties waar jullie op letten. Hoe gaat dat proces? Want ik denk dat dat wel behoorlijk belangrijk is om de juiste immuunreactie op te wekken. Ik weet niet, ik kan er ook iets over zeggen, maar... Ja, Leo Visser misschien? Zij ja, dus weet je niet van. Ik zit meer aan de gebruikerskant. Ja. Dus laten we zeggen, in de ontwikkelingskant kan, maar aan de gebruikerskant. Dus als je
als je vaccineert, en dan wordt er ook een soort van register bijgehouden aan bijwerkingen die je op vaccinaties kunt zien. En dat is, laten we zeggen, wanneer op grote schaal gevaccineerd wordt, kun je op die manier bijwerkingen registreren en daarmee ook auto-immuunreacties registreren. In de hele ontwikkeling daarvoor is natuurlijk bij de ontwikkeling van een vaccin zijn verschillende fases. En de eerste fase is om te meten of het gewoon veilig is. Of het een gewenste reactie geeft. En daarna ga je het op grotere schaal uitzoeken of het bescherming biedt. En daar wordt natuurlijk al heel erg naar veiligheid gekeken. Maar uiteindelijk is het zo, je gaat het pas meten als je miljoenen mensen gaat vaccineren. Dan komen de zeldzame bijwerkingen naar boven. Maar even voor mijn begrip dan, je zegt dat ga je uitzoeken of registreren, maar dat betekent dus dat je een proef doet op kleinere schaal wellicht. Je begint altijd met een kleinere schaal. Ja, ja. Dus er wordt gewoon klinisch onderzocht of iets kan. Kan of niet kan. Of het werkt. Of het veilig is, of het geen bijwerkingen geeft. Er zijn ook proefdierexperimenten die eraan vooraf gaan, maar laten we zeggen, uiteindelijk moet je het bij de mens verder testen. Ja. Maar waar de zeldzame bijwerkingen, die auto-immuunreacties, die zijn in het algemeen heel zeldzaam. Ja, ja. En die zie je vaak pas optreden op het moment dat het vaccin op grote schaal wordt gebruikt. En dan is er het rapporteren van een bijwerking. En dan is er nog een tweede belangrijk aspect daaraan. Dus dan moet je nog bewijzen dat er een oorzakelijk verband is. Bijvoorbeeld, als iemand hepatitis B-vaccinatie krijgt en hij krijgt gewrichtsklachten en er wordt de diagnose reuma vastgesteld, dan ligt het voor de hand dat je zegt, ja, ik ben 2 weken geleden heb ik een vaccinatie tegen hepatitis B gehad. Dus dat komt daardoor. Mensen zijn geneigd om die relatie op die manier uit te leggen, maar dat is juist het moeilijke. Je moet eigenlijk gaan aantonen dat er inderdaad ook echt een oorzakelijk verband zit. En dat kan je ook weer alleen maar doen als je grote groepen van mensen hebt waarbij je inderdaad vaststelt dat als ik hepatitis B-vaccinatie geef, ik veel vaker reumaklachten zie ontstaan dan in een groep die dat niet heeft. En gecorrigeerd is voor dezelfde leeftijd en geslacht en achtergrond. Dus ja, dat is een after morning situation. Ja. Mooi woord. Ja. Oké, ja, ga je gang. Kijk, het hangt natuurlijk ook wel af van het type vaccin waar je het over hebt. Ik weet toevallig dat van het Ebola-vaccin, wat met snelheid ontwikkeld werd, dat er in een proef in Zwitserland, en toen werd het vaccin getest op studenten, dat er in een hoge frequentie gewrichtsklachten gezien werden. Ja, dat is natuurlijk een enorm alarmsignaal voor dat vaccin. En toen is er ook onmiddellijk ingegrepen. En daar is vanwege het belang om snel met dat Ebola-vaccin te komen, is er toch op doorgewerkt. En heeft men gezegd, we gaan de concentraties van componenten in het virus gaan we terugbrengen in het vaccin. En dat vaccin wordt geloof ik nu ook in het veld verder getest. Maar dus op een gegeven moment kan het belang van de infectieziekte zo groot zijn dat men een klein risico ook accepteert. Dat is nog eenmaal zo. En dat werd dus in de klinische fase ook dat gevonden en over nagedacht wat je ermee moest. Ja. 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 Maar ik... Oh, oh, oh. Nee, dat werkt niet. Nog een keer. Ziekte is een chronische situatie. Dat is toch niet een klein dingetje? Nee, dat is zeker geen klein dingetje. Nee. En er wordt aan gewerkt om het te voorkomen, zou ik zeggen. Goed, dankjewel. Oh, er is hier nog één hand en dan gaan we echt naar Mart, hoor. Dat moet nou eenmaal, ja. Wacht even op de microfoon. Deze meneer, even je hand omhoog, dan ja. Als de griepcampagne eraan komt, dan komen er ook altijd de berichten van de griepvaccinatie-sceptici. Die zeggen dat er eigenlijk heel weinig bewijs is dat je goed bezig bent met de grote griepcampagne. In de zin dat je daar op groepsniveau doden en zieken mee zou kunnen voorkomen. Ik weet niet precies aan wie die vraag gesteld zou moeten worden. Maar wat zou nou het goede antwoord zijn aan die sceptici? Nou ja, kijk, ik verbaas me wel vaak over die discussies. We hebben een paar weken geleden hebben we op een vrijdag een congresje gehad over het seasonal griepvaccin. Dus de griepvaccinatie die in ieder geval de ouderen aangeboden krijgen boven de 60. En mensen met een ander onderliggend lijden die gevoelig zijn. Dat is net ook aan de orde geweest.
En daar heb ik de cijfers gezien. Er zijn dus door het RIVM zijn er uitgebreide studies gedaan. Daar is gekeken in het seizoen 2012, 2013, 2013, 2014 en 2014-2015. Er waren drie seizoenen. Daar is gekeken naar influenza-achtige ziektebeelden. Dat noemen ze ILIs, influenza-like illness. Dat zijn dus de verkoudheden die mensen hebben. Je ziet dus van die griepvaccinatie geen effect op die verkoudheden. Dat is gewoon zo, dat is gebleken in die drie seizoenen. Maar als je gaat kijken naar mensen die echte griep hebben, en dat wordt dus gedefinieerd door een kweek van het virus, dat je dus het influenza-virus kunt kweken bij mensen die ernstig ziek zijn. Als je dan gaat kijken, dan kom je dus op die cijfers die Leo ook net noemde, van dan kom je in de richting van 50% protectie. En dat wil dus ook zeggen dat mensen die wel griep krijgen en gevaccineerd zijn, ook minder ernstige griep hebben. Nou, dat soort cijfers, die zijn er gewoon. Dat is verzameld en dat kan iedereen zien. Eigenlijk, als ik het samenvat, zeg je, veel mensen verwarren een verkoudheid met griep hebben. Ja. Dat is een deel van het probleem, denk ik. En het antwoord, vaccins werken niet, is voor verkoudheid niet, want daar is het niet voor bedoeld. En tegen echte griep wel. Juist. Helpt dat? Dat helpt. Oké, mooi. Goed, we hadden een streepje gezet. En dat streepje dat is niet alleen voor de vragen uit de zaal, maar is zeker ook voor Mart Vogel van Science Center Nemo, die u even een klein experimentje gaat laten doen, denk ik. Mart. Goedenavond. Ik ben Mart van Nemo Kennislink. En ik wil vanavond met jullie kijken hoeveel mensen uit het publiek we de mazelen kunnen geven. Nou, de mazelen wordt, zoals we al hoorden, veroorzaakt door deze jongen. En je zou het misschien niet zeggen, maar dit is een van de meest besmettelijke ziektes die we hier kennen. Nou, wat ik zo ga doen, is dit virus ergens het publiek in gooien. En ik heb hem niet besmet zoals net, dus maak je geen zorgen voor je handjes. En jullie hebben allemaal een kaartje gevonden toen je binnenkwam op je stoel, met erop twee scenario's. En op die scenario staat of je wel of niet besmet bent. Nou, we gaan eerst met scenario 1 aan de slag. En we gaan in stapjes samen kijken hoe dit virus zich zo onder jullie gaat verspreiden. Nou, laten we beginnen hier ergens. Nou, gefeliciteerd, u heeft de mazelen gekregen net. Wil jij aan iedereen weer gaan staan, alsjeblieft? En het zou fijn zijn als u aan iedereen om u heen een hand zou willen geven. Een hand, gewoon een hand. Nou, hartstikke mooi. Nu zou het fijn zijn als iedereen die niet gevaccineerd is en een hand heeft gekregen, zullen gaan staan. Zijn er mensen in kaartjes kwijtgeraakt? Ja, ik heb een kaart. Oké. Wat was de vraag, Mart? Even terug. Zijn er mensen die een hand hebben gekregen net en die niet gevaccineerd waren? Uit scenario 1. Dan mag je gaan staan. Dat geeft niet. Nou, we gaan nu met stap 2 verder. U mag nu aan iedereen om u heen een hand geven. En laten we dan even zeggen dat dit ook een binnenhand bereik is in deze. Nou, vervolgens mogen de mensen die nu een hand hebben gekregen en niet gevaccineerd waren ook gaan staan. Is dat niemand? Oh, nou, dan hebben we een beetje pech, geloof ik. mag ik het virus even hebben? Dan gooi ik hem nog even hierheen een keertje. Dan mag jij ook even een hand geven aan iedereen om je heen. Oh jee. Nou, nu moeten er wel mensen besmet zijn, hoop ik. Wil iedereen die besmet is gaan staan? Wow. Nou, fijn. Gefeliciteerd, jullie hebben ook de mazelen gekregen. Zou jullie ook weer aan iedereen een hand willen geven om je heen? Iedereen die besmet is mag even blijven staan, alsjeblieft.
Zijn hier ook weer mensen besmet? Allemaal niet allemaal ingeënt? Nou, volgens mij blijft het virus een beetje hier hangen. Het is wel een beetje verspreid, maar laat het gewoon houden op de openingen tussen de rijen. Gaan we nu met scenario 2 verder. Daarin zijn veel minder mensen ingeënt. En wie heeft het virus nu? Nou, we gaan nu met scenario 2 verder. Jij mag het virus ergens naartoe gooien als je wil. Nou, je hoeft er niet aan te likken trouwens. Ja, u bent nu toch voor dit proefje even ziek geworden. En in scenario 2 doet iets anders. Wil iedereen die niet gevaccineerd is even gaan staan? Dat zijn er wel iets meer, denk ik, nog daarachter ergens ook. Nou, ik zie één mevrouw om u heen. U kunt die een hand geven. Besmetten. Maar zoals jullie zien gaat het virus daar ook stoppen. En ja, u heeft dus alsnog even de maatregelen gekregen. Nou, zoals je ziet zijn er een stuk minder mensen die ziek worden in scenario 2. Nou, in het echt gaat zo'n proces iets complexer natuurlijk. Maar wat deze proef wel laat zien is dat of je jezelf laat inenten meer dan een keuze is voor alleen persoonlijke bescherming. Het gaat ook voor een keuze over groepsbescherming of wel groepsimmuniteit, we hoorden het al eerder. Als er genoeg mensen gevaccineerd zijn, is iedereen beschermd. Ook de mensen die niet gevaccineerd zijn. En daarom is het zo belangrijk, wat we net hoorden, dat we die hoge vaccinatiegraad bij de maatregelen is dat 90% geloof ik. 95, dat we die halen, want anders hebben we echt een probleem. Hartelijk dank voor je aandacht. Mart Vogel, dankjewel. Even voor de duidelijkheid, het zijn geen echte mazelen. Wij gaan even verder met een begrip dat eigenlijk al eerder even ter sprake kwam, maar waar we misschien wat preciezer over moeten zijn. En ik wilde dat even met jou bespreken. Het Rijksvaccinatieprogramma. Wat is dat? Het Rijksvaccinatieprogramma, dat is het programma wat wij in Nederland hebben ontwikkeld om nou ja, tot nu toe eigenlijk nog onze kinderen, misschien dat in de toekomst ook bij volwassenen uitgebreid te worden, maar om in ieder geval onze kinderen te beschermen tegen de belangrijkste infectieziekten waar we ook tegen kunnen vaccineren. Ja. Tegen ernstige infectieziekten. En dat is een programma wat gratis wordt aangeboden aan alle kinderen in Nederland. We hebben dat zo georganiseerd dat kinderen de vaccinaties kunnen krijgen op het consultatiebureau, waar ze ook standaard naartoe gaan om hun controles te krijgen voor ontwikkeling en groei en dat soort zaken. Ja. En dat is eigenlijk een heel succesvol systeem. Als je het vergelijkt internationaal gezien, doen wij het heel erg goed nog steeds met een hoge vaccinatiegraad. We zien wel dat de laatste jaren de trend is dat we langzaamaan de vaccinatiegraad begint te zakken. En dat is wel een zorgelijke trend vanwege wat we net hier besproken hebben. Ja. Dat belang van die hoge vaccinatiegraad. En ja, dat is ook iets wat op het moment ook veel in het nieuws is, ook in de politiek speelt. Er wordt nagedacht over aanvullende maatregelen ook, om die vaccinatiegraad hoog te houden. Er was één woord dat volgens mij heel belangrijk is in het verband met hoe dit aanslaat, namelijk het wordt aangeboden. Ja. Dus het is niet verplicht. Nee, het is niet verplicht. Nee. Nee. Dus iedereen is daar ook... Ja. Maar zou duidelijk zeggen, vrij in. En het is gratis. Dat is ook niet in alle landen zo. Maar in Nederland hoef je daar dus niet voor te betalen, voor die vaccins. Ja. Ja. We hebben het nu over vaccinatiegraad. Maar dat hoorde net al bij mazelen. Is dat een heel ander percentage wat je nodig hebt dan bij andere aandoeningen? Wat zit er in dat vaccinatieprogramma aan aandoeningen? Dat is waarschijnlijk een hele lange lijst, maar wat is belangrijk? Wat zijn de belangrijke? Wat is belangrijk? Nou, wat is niet belangrijk, kun je bijna zeggen. Ze zijn allemaal belangrijk, anders zaten ze er niet maar in. Maar zit dat allemaal in die prik? Er zijn meerdere prikken die je krijgt. Okay. Ja, en het schema is nu zo dat kinderen krijgen op 2, 3 en 4 maanden krijgen ze een aantal prikken. Dan krijgen ze weer een prik op 11 maanden. Dan zit er een prik op 14 maanden.
Er zit op een aantal plekken zitten ook meerdere prikken. Hè. Dan krijg je aan allebei de kanten krijg je een injectie. Ah, kijk eens. Daar hebben we het schema. Ja, dit is het. En wat hier bij inenting 1 en 2 staat, dat zijn... inenting 1 wil zeggen dat daar tegen in één prik zit dus vaccins in feite tegen al die verschillende ziektes. Ja. Dus je krijgt één prik, maar je wordt gelijk tegen een hele cocktail aan infectieziekten. Ik zie daar even voor alle duidelijkheid, DKTP, dat is difterie, kinkhoest, tetanus en polio. Ja, en dan hebben we ook nog iets dat HIP heet. Ja, HIP, Haemophilus influenza type B, dat is een bacteriële infectie. Ja. Hele nare, ernstige infectie bij jonge baby's die onder andere hersenvliesontsteking en bloedvergiftiging kan veroorzaken. Dat vaccin is in de jaren 90 in het programma gekomen. En voor die tijd gingen er in Nederland nog jaarlijks echt een heel aantal kinderen dood aan een HIP-infectie. Ja. En sinds we die vaccinatie hebben, is dat gewoon weg. En sinds wanneer is dat? Ja, ik weet het niet exact. Ik dacht 1992, zoiets. 91. Begin jaren 90. 91, ja. Oké. Ja. Dan lopen we door tot 14 maanden. Kennelijk moet je daar ouder voor zijn. BMR. Ja, de bof-mazelen-rode hond is dat. Ja. Dus daar zit die mazelen in, maar ook de rode hond. Ja. Rode hond is op zich als kinderziekte niet ernstig, maar is heel gevaarlijk voor zwangere vrouwen, omdat de infectie op de ongeboren kindje over kan gaan en die komt dan ernstig gehandicapt ter wereld. Ja. Dat noemen we het congenitaal rubella-syndroom. En dat is eigenlijk vooral de reden dat we tegen rubella vaccineren, dus tegen rode hond. Daar zijn ze dat ooit dus mee begonnen. Eigenlijk om te zorgen dat het kind geen bron is die de moeder kan besmetten. Nee, precies. Dus dat kinderen niet moeders kunnen besmetten die op de zwanger zouden kunnen zijn van een ander kind. Ja. Precies, ja. Okay. En, is er een reden dat op 14 maanden pas gebeurt? Ja, dat is er. De BMR-vaccinatie, dat zijn levend verzwakte vaccins. Die zijn dus anders samengesteld dan die vaccins die je wat eerder in het leven krijgt. Even jargon kadertje. Ja, levend verzwakt wil zeggen dat het is eigenlijk het hele beestje wat erin zit, het hele virus. Ja. Maar dan in een gemuteerde variant, dus in een afgezwakte versie, waar het immuunsysteem herkent dat wel en kan daar een afweerreactie tegen aanmaken, maar je wordt er niet meer ziek van. Ja. Maar het is dus eigenlijk gewoon het beestje zelf, maar dan in een iets ander... En de reden dat pas op 14 maanden gebeurt is dat... Omdat je pas dan eigenlijk goed in staat bent om een volwaardige afweerreactie tegen zo'n type vaccin te maken als kind. Want eigenlijk wat we net hebben gehoord over het einde van het leven, dat je immuunsysteem dan minder fit is eigenlijk en minder goed in staat is om afweerreacties te maken, om een immuunrespons te maken. Ja. Dat geldt ook helemaal aan het begin van het leven. Alleen is het zo dat het voor bepaalde type vaccins is het wat eerder rijp, om het zo maar te zeggen, dan voor andere type vaccins. Ja, ja. Het Rijksvaccinatieprogramma, we hebben het nu alsmaar over kinderen. Het gaat nog een tijdje door, tot 12 jaar, HPV, misschien nog wel ouder. Maar het gaat allemaal over kinderen. Ja, dat is ook de inzet daarvan. Nou, kijk, kinderen, het gaat niet alleen maar over kinderen in zoverre dat bijvoorbeeld de rode hondvaccinatie geven we dus vooral eigenlijk om moeders, aanstaande moeders te beschermen. Ja, ja. Het is zo dat heel veel van deze infectieziektes, die komen vooral voor op de kinderleeftijd. Je wordt al vroeg in het leven vaak besmet. Als je niet gevaccineerd bent. Dus als we die vaccins later gaan aanbieden, dan ga je krijgen dat die infecties toch al onder die kinderen gaan verspreiden. Ja. En dat is nou juist wat we willen voorkomen. We willen die infecties eigenlijk uit de samenleving bannen. Dus dan moet je al vroeg in het leven die kinderen vaccineren, zodat ze niet eerst geïnfecteerd kunnen raken. Ja. En dan alsnog de infectie gaan verspreiden. En zelf ziek worden. Leo Visser, één ding begrijp ik niet. Die BMR, dat is dus, we zeiden het al, een bescherming van potentieel zwangere vrouwen. Ja. Maar die zijn toch zelf ooit ook gevaccineerd? Of werkt dat niet meer? Laten we zeggen, je krijgt je laatste vaccinatie voor rode hond. Dat zal op 9-jarige leeftijd zijn. Dan krijg je nog een herhalingsprik. Dat heeft een dubbel doel. Je ziet het daarboven ook nog een keer staan. Ja. Dat heeft een dubbel doel. Aan de ene kant zijn er een aantal mensen die, dat is een heel klein percentage, de eerste keer het vaccin niet aangeslagen is. Dat betekent dat er onvoldoende groei is geweest van het verzwakte vaccin om afweer op te bouwen. Ja.
En voor de andere geldt dat het een soort van herinnering is, waarbij als het ware de afweerreactie opnieuw versterkt. En dat geeft dan opnieuw voor tientallen jaren bescherming. Dus een belangrijk deel ook nog in, laten we zeggen, de vruchtbare periode heb je nog antistoffen die aanwezig zijn, ook de moeder dan, de toekomstige moeder dan beschermen. Ja, ja. Dus je hebt in feite een dubbel effect. Aan de ene kant vaccineer je kinderen zodat ze geen bron kunnen zijn, maar je vaccineert ook nog een keer op 9-jarige leeftijd om een langer aanhoudende bescherming aan de jonge vrouw te bieden. Ja, dus die is er wel. Dat die was is mijn er vraag. Wel. Ja, ja, ja. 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 Oké, okay. Maar die is, als je dat niet zou doen, zou de situatie gevaarlijker zijn. Zou het kunnen zijn dat, nou, sowieso gaat een deel van de mensen in de loop van hun leven die afweer weer verliezen. Voor het mazelenvaccinatie. Wat we hebben vaccineren, denk ik, nu sinds 1986. Het is de vraag of bijvoorbeeld na 50 jaar mensen na mazelenvaccinatie of nog steeds beschermd zijn. Dat moet nog blijken. Nou, dat is toch een goede vraag. Hoe lang blijft het eigenlijk goed? Dit is een programma dat tot de adolescentie loopt. En daarna weten we het niet? Nou, daarna weten we het voor een stuk wel. Laten we zeggen, er lopen natuurlijk via het RIVM, en daar kan Patricia misschien meer over vertellen, nog onderzoeken, onder andere het Pinter-onderzoek, wat kijkt naar hoeveel procent van de mensen die gevaccineerd zijn, de jongeren die gevaccineerd zijn, hebben antistoffen op een bepaalde leeftijd en hoe verloopt dat in de tijd? Je kan ook bij militairen kijken, dat is een andere groep waar we vroeger vooral ook naar keken. Die kunnen niet weglopen, die mag je onderzoeken. Maar die kan je ook meten natuurlijk van wat is nog de afweer als je in de militaire dienst zit. En zo kan je ook later nog, buiten het hele Rijksvaccinatieprogramma, gewoon naar groepen van bepaalde leeftijd kijken en hoeveel mensen daarvan hebben nog beschermende antistoffen. En zo kan je dat beloop volgen en dan kan je vaststellen dat voor bijvoorbeeld tetanusprik, voor als iemand een straatverwonding heeft opgelopen, dan weten we dat die antistoffen ongeveer wegzakken na 15 jaar. Uh-huh. En dan zou je eigenlijk, dus dat is ook een van de adviezen, iedere 10 jaar moet je dat geheugen opnieuw aanbakkeren door een herhalingsprik. En dat is als mensen op reis gaan, wordt dat vaak aangeboden. Niet zozeer omdat het een risico is op reis, maar omdat dat ook in de Nederlandse situatie best handig is om af en toe een keer opnieuw herinnerd te worden aan tetanus. Ja, ja. Okay. Maar het zou dus kunnen zijn als je echt ouder wordt, 60 jaar, en je hebt een kindervaccinatie gehad, dat die tegen die tijd uitgewerkt is. Ja. Ja. Dan moet je eigenlijk zeg je, we zijn nog niet lang genoeg bezig om dat goed te weten. Voor sommige dingen weten we het nog niet goed. Nee. Nee. Nee, want laten we zeggen, de mensen geboren voor 1960, de mensen geboren in de 60e jaren, hebben allemaal op natuurlijke wijze de infectie gehad. Die kun je nu meten. Maar de mensen die in 86 gevaccineerd zijn, en 50 jaar later, dat stukje, dat kunnen we nog niet helemaal uitzoeken. Even dan naar het RIVM, als ik het zo mag framen. Is dat een punt van zorg, dat je eigenlijk niet weet hoe dat in de loop der tijd loopt? Nou, het is een van de redenen waarom er continu gemonitord wordt in de samenleving op het voorkomen van infectieziekten en op de immuniteit van de samenleving als geheel tegen al deze infectieziektes. En dat is ook heel belangrijk dat dat continu gebeurt en dat we dat blijven doen, zodat op het moment dat er wordt gedetecteerd dat er ergens een stukje onvoldoende bescherming zit, dat je daar op kan ingrijpen. Ja. Voordat je een uitbraak gaat krijgen in een bepaalde bevolkingsgroep. En gemonitord, daar bedoel je mee dat huisartsen moeten melden als er gevallen zich voordoen? Nou, we hebben allerlei verschillende monitoringssystemen. Maar heel veel van de infectieziektes die in het Rijksvaccinatieprogramma zitten, die zijn meldingsplichtig. Dat wil zeggen dat als er ergens een geval van mazelen wordt gevonden in Nederland, dan is een arts en de GGD die zijn verplicht om dat centraal te melden. Ja. Het RIVM die verzamelt al die meldingen. En op die manier kunnen we eigenlijk continu in de gaten houden of er bepaalde infectieziektes weer de kop opsteken. Dat is één gedeelte, dat is de surveillance noemen we dat van de infectieziektes. Aan de andere kant hebben we dus, wordt net al even aan gerefereerd, die grote studies lopen onder een steekproef van de Nederlandse samenleving. Ja. Waarin eens in de zoveel jaren worden die mensen uitgenodigd om wat bloed af te staan. En dan kijken we naar alle antistoffen tegen al deze infectieziektes. En in verschillende leeftijdsgroepen. En op die manier kunnen we zien hoe dat in de loop van de tijd, of dat voldoende blijft voor iedereen. Of dat je ziet dat ergens onder een kritieke grens gaat zakken. Ja, ja, ja.
Willem van Ede adviseerde de gezondheidsraad, of zat in de gezondheidsraad. Hoe moet ik dat formuleren? Ja. Nee, dat was het een of het ander. Nou, ik heb... Zat in. Ik zat in de gezondheidsraad om te adviseren over het rijksvaccinatie. Het is geen halszaak. mijn vraag is eigenlijk, de samenstelling van dit programma berust natuurlijk op wetenschappelijke inzichten over wat je wel en niet zou kunnen doen met vaccins, et cetera. Dus die lijst die daar staat, is dat ook iets wat statisch is en niet verandert? Wordt daar elke week over vergaderd? Hoe fluïde is dat? Er wordt wel veel over vergaderd. Ik moet zeggen dat we in Nederland redelijk terughoudend zijn. Dat wordt ons ook vaak verweten, dat we te laat zijn of dat we iets niet willen. Ja. Ik zie al hier geschud aan de kant van de industrie. Maar bijvoorbeeld waterpokken is bijvoorbeeld iets wat we in Nederland niet doen in het Rijksvaccinatieprogramma, wat ze in Duitsland wel doen. Ja. Omdat we dat hier best gezellig vinden, zo'n kind vol vlekken? Nou, ik weet bijvoorbeeld dat ze in Duitsland hebben meegewogen dat dus ook economisch verlies zich voordoet als de ouders thuis moeten blijven, als het kind ziek is. Ja. Dat zijn dingen die we in Nederland niet wensen mee te nemen. Ja, ja. Dat is een keuze, dat is politiek. Maar ja. We zijn in Nederland redelijk terughoudend. Ik moet zeggen dat ik zelf als... Nou ja, ik ben niet belanghebbend, ik ben wetenschapper en ik ben een medicus. Maar ik ben zeer onder de indruk geraakt in de loop der jaren van de gedegenheid waarmee er vergaderd werd binnen de gezondheidsraad. Er wordt uitputtend vergaderd voordat er een beslissing wordt genomen over de introductie van een vaccin. Ik weet wel dat er zijn misschien vaccins in het programma waarvan je, als je er opnieuw naar zou kijken, dat je zou zeggen, nou, misschien, hè, misschien niet. Ik weet ook bijvoorbeeld wel van het HPV, dat we daar ook heel lang over gepraat hebben. En dat we daar uiteindelijk gezegd... Want kijk, er worden ook afwegingen gemaakt van wat levert het op, hè? Wat kost het? Nee, tuurlijk, het kost natuurlijk tuurlijk, veel. Ja. Maar het moet ook iets opbrengen. En die afweging, die wordt heel zorgvuldig gemaakt. Dus dat doe ik niet, maar er zijn mensen die daarvoor doorgeleerd hebben om dat te kunnen. En dan blijkt dus dat zo'n HPV-vaccin misschien economisch gezien het niet heel goed doet. Maar we vonden dat op dat moment zo'n fantastisch vaccin, omdat het nieuw was. Ja, en dat je dus kunt vaccineren tegen een kanker. Ja. Dat vonden we zo attractief dat we hebben besloten. Misschien een stukje emotie, wat dan ook meespeelt. En het is natuurlijk heel teleurstellend dat het eigenlijk zo weinig, relatief weinig wordt geaccepteerd, dat vaccin. Ja. Want ten opzichte van Engeland en andere landen doen we het heel slecht. Ja, dat is natuurlijk een ander. Maar die afwegingen zijn uitermate zorgvuldig. Industrie heeft daar geen say in. Wordt wel gehoord soms. Wij moeten natuurlijk wel informatie krijgen. Maar het is puur een afweging op de stand van de wetenschap dat er vaccins worden toegevoegd aan het programma. Ja. En er is, net voordat ik daaruit moest, want dat wordt moeten roleren ook, toen is er dus ook gezegd van ja, er zijn toch wel vaccins ook, zoals rotavirus. En er zijn vaccins die eigenlijk wel interessant zijn, waar we ook heel lang over gepraat hebben, maar uiteindelijk besloten hebben om ze niet in het vaccinatieprogramma te stoppen. Maar dat je dan heb je dus vaccins waarvan je zegt, nou, voor sommige mensen die dat echt willen, moet het toch toegankelijk zijn. Ja, ja. En daar is een grote verandering gemaakt. Er is een andere samenstelling ook gekomen van die commissie in de Gezondheidsraad, om dat soort vaccins ook mee te wegen en te bekijken. En daar is dus, maar is wel een worsteling van hoe maak je dat soort vaccins toegankelijk. In sommige landen kun je gewoon naar de huisarts gaan en dan krijg je gewoon vaccins die je wil hebben. En dat kan hier niet. Bij ons is dat lastiger. Ja. Huisartsen weten vaak ook niet. Mag ik daar iets over vragen? Want dan krijg je dus een situatie, hè, want het Rijksvaccinatieprogramma is kosteloos. Maar je hebt dan een tweede groep van vaccinaties die zinvol kunnen zijn, die men besluit om niet in een Rijksvaccinatieprogramma te plaatsen. Die je dus wel kunt vragen, maar daar moet je voor betalen. Dus leidt dat niet tot een soort van tweedeling in de maatschappij, waar mensen die wel een vaccin kunnen permitteren, dus ze kunnen betalen. Ja. En mensen die dat willen, maar dat niet zouden kunnen betalen. Hoe gaat men daarmee om? Ja, dat... In de gezondheidsraad bijvoorbeeld. Ja, ik zit daar nu niet meer, dus ik kan het makkelijk weet ik niet. Maar dit is geen nieuwe vraag. Ik heb het toen ook al gelezen. Ook gisteren in de NRC stond er iets over. Okay. Nee, dat is natuurlijk, dat soort... Maar werd dat in de tijd niet zo besproken? Vrijwillig betaalde vaccinaties versus... Nee, dat is niet op die manier besproken. Nee. Die mensen die zich hier buiten het programma nog extra hadden verzekerd, zeg maar, qua vaccineren, dat waren er best veel, volgens mij. Wie waren het ook weer? Nou,
Dat even omhoog houden. Wie heeft ervoor betaald? Dat is iedereen. Ja. Oké. Okay. Oh. Is dat duur? Ja. Ja. Oké. Okay. Mag ik even een microfoon? Ik ga gewoon even impertinente vragen stellen. Mag ik vragen waar dat voor was, die vaccinatie? Voor vakantie. U bent tegen vakantie gevaccineerd. Nee, in landen waar je andere ziektes kunt oplopen. Ja, ja. En u en zei het is duur. Wat kost dat? Nou, ergens tussen denk 70 en 100 euro. Ja, oké. Okay. Dus dat zijn wel serieuze bedragen. Ja. Ja. Oké. Okay. Maar op een vakantie naar een eng ver land, dat is vast ook heel duur om er terecht te komen. Dus oké. Okay. Het speelt dus wel. De prijs is behoorlijk. En nou ja, je moet het maar kunnen permitteren. Dat is wel een goed punt natuurlijk. Ja. Even kijken. Dan tot slot hiervan zou ik toch ook even de industrie, de GSK, in dit verband willen horen. Je zijn het heel enthousiast dat we terughoudend zijn in Nederland. Begreep ik dat goed? Jullie vinden als industrie dat er best meer zou kunnen? Ja. Nou, ik denk dat als je kijkt naar Nederland ten opzichte van andere landen, dat Nederland wel, nou ja, dat werd net ook al aangegeven, toch later tot implementatie komt van bepaalde vaccinaties. Als we kijken naar rotavirusvaccinatie, nou goed, nu gaan risicogroepen gevaccineerd worden. En dat is natuurlijk, nou ja, een goede stap die gemaakt wordt. Maar als je gewoon wereldwijd kijkt, zie je dat in heel veel landen gewoon universeel wordt aangeboden, omdat dat uiteindelijk de meeste gezondheidswinst oplevert. En ik denk dat dat gewoon heel erg belangrijk is, dat je kijkt van waar kan je de meeste gezondheidswinst halen. Ik denk dat daar wel meer mogelijkheden zijn dan wat er nu eigenlijk gebeurt. In Nederland is men toch wel wat terughoudender voordat men gaat vaccineren wat dat betreft. Ja. Ook zo even te kijken naar het plaatje. Nou, hier kan je het zien voor het rotavirusvaccin inderdaad. Ja. En dan is het toch, tenminste, ik verbaas me er zelf wel eens over van waarom dat zo lang moet duren. Ik snap dat daar gewoon goede gedegen afwegingen moeten plaatsvinden. En dat is gewoon ook heel erg belangrijk. In Engeland bijvoorbeeld zie je dat er wordt gevaccineerd al geruime tijd tegen het rotavirus, tegen meningokokken. Dus men kijkt daar toch op een andere manier aan bij de beoordeling van die infectieziekte. En ik denk ook wat wel belangrijk is om mee te nemen is dat, we hebben het ook wel eens over het vertrouwen in vaccinaties natuurlijk. We hebben het over de trend die we zien natuurlijk in de afname van de vaccinatie gaat. Maar nog altijd is denk ik ook wel de verwachting vanuit de populatie, vanuit de grote meerderheid van de mensen, dat het programma ook echt bescherming biedt tegen ernstige vermijdbare infectieziekten. En ik denk dat dat ook wel belangrijk is om dat mee te nemen in de afweging. Ja. Ja. Dat rotavirus, dat is toch die buikgriep waar... Ja, precies. The story of my life, ja. Het is zo te horen nog niet klaar, want we moeten er tegen vaccineren. Ja, dat gaat inderdaad in Nederland, vanaf volgend jaar gaat dat gebeuren. Maar inderdaad, hoe ziet dat eruit? Begint dat bij zuigelingen ook weer? Ja, rotavirus is een buikgriepvirus, dus dat geeft diarree en braken, met name bij hele jonge kinderen. Ja. En daar bestaat al inmiddels ruim 10 jaar, even denken, 2006, ja, dus 12 jaar een vaccin tegen. Een drinkvaccin, dus het is geen prik, je geeft het als druppeltjes in de mond. Ja. Dat vaccin, dat is tot nu toe eigenlijk in Nederland, wordt dat nog vrijwel niet gebruikt. Wij gebruiken het binnen een aantal onderzoeksprojecten nu wel, maar niet zeg maar als programma. En dat gaat vanaf volgend jaar veranderen. En dan gaan zuigelingen die verhoogd kwetsbaar zijn, die gaan dat vaccin standaard aangeboden krijgen. En verhoogd kwetsbaar in dit geval zijn kinderen die bijvoorbeeld te vroeg geboren zijn. Ja, of ja. Kinderen met ernstige aangeboren afwijkingen. En die indicatiestelling die gaat gebeuren door de kinderarts. Maar het vaccin kan dan wel ook op het consultatiebureau eventueel gegeven worden. Of door de kinderarts in het ziekenhuis. Maar dat is geen generieke vaccinatie. Het is dus wel deel van het RVP, van het Rijksvaccinatieprogramma. Ja. En het is wat dat betreft wel uniek. Omdat wij in Nederland hebben wij tot nu toe eigenlijk altijd een one size fits all gehad. Hè? Ja. Voor het Rijksvaccinatieprogramma is hetzelfde voor elk kind. Maakt niet uit
waar je vandaan komt, hoe je heet en wat je geslacht is. En dat gaat dus nu met deze introductie wel ook veranderen, omdat we nu echt hebben gezegd van ja, we hebben hier een medische risicogroep die we dat extra vaccin gaan aanbieden. We gaan het niet standaard aan alle kinderen in Nederland aanbieden. Ja. Nou ja, daar is de Gezondheidsraad heeft daar inderdaad lang over nagedacht van welke strategie willen we nou in Nederland invoeren. Dit is ook in zoverre een beetje een pilot dat we wel gaat na 2 jaar gaan kijken van heeft dit ook het gewenste effect? Bereiken we die kinderen voldoende? Kunnen die kinderen allemaal ook dat vaccin op tijd krijgen om goed beschermd te zijn? Maar daarmee is het wel een beetje een nieuwe aanpak. En ik denk dat we in de toekomst veel meer vaccins zullen gaan krijgen. Die op deze manier voor gerichte groepen aangeboden gaan worden. Ja. Omdat het niet ieder kind is hetzelfde. En sommige kinderen zijn extra kwetsbaar. En moet je iets extra's geven wat een ander kind misschien iets minder hard nodig heeft. En dat wil niet zeggen dat je het een ander kind niet moet aanmoedigen. Ik denk dat je die keuze er altijd zou moeten zijn. Maar dan is misschien net de drang waarmee je zoiets aanbiedt aan de ouders van het kind, daar zal dan de nuance in liggen. Ja, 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 want even voor de duidelijkheid, het kan niet kwaad bij nee, absoluut die niet. Andere nee, kinderen. Nee. Maar is het dan misschien ook een economische afweging? Ja, natuurlijk, dat is een economische afweging. Ja, ja. Ja. En, maar wat daar ook doorheen speelt, en dat is iets waar de politiek in Nederland zich erg mee bezighoudt, is men is ook wel angstig dat als je dat Rijksvaccinatieprogramma alsmaar uitbreidt, dat het draagvlak gaat afnemen. En ik denk dat dat bij de keuze voor deze vaccinatiestrategie wel een belangrijke factor is geweest die daarin is meegewogen uiteindelijk. Want het advies van de Gezondheidsraad was eigenlijk, bied het maar aan alle kinderen. Maar in ieder geval aan de risicogroepen. En de politiek heeft dat eigenlijk vertaald naar, we gaan de risicogroepen vaccineren en de rest doen we even niet. Dat is dus weer die terughoudendheid waar we het eerder over hadden. Dat is die terughoudendheid, ja. Ja, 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 ja. En het is de schuld van de politiek, begrijp ik. Nou, mooi. Vragen, opmerkingen? Wow. Oh, kijk, ja. Ja, heel goed. Wacht op de microfoon. Hier. Behoefte tot vaccineren zo af in Nederland. Wat is jullie idee daarover? Nou. Ja. Ik denk dat mensen niet meer weten wat infectieziekten betekenen kunnen. Ik denk dat men het niet weet. Men heeft geen difterie in de buurt gezien. Ik heb toevallig nog een tante gehad die polio heeft doorgemaakt toen ze jong was. En die heb ik niet anders gekend als iemand die in bed lag en vreselijk gehandicapt was, maar dat niemand hoort je. Ja, ik heb zelf alle drie de BMR's mogen ontvangen in levende lijven. Helemaal niet zo leuk, maar nou ja, ik zit hier heel vrolijk te zijn. Dus, je bedoelt dat je de ziektes gehad hebt? Ik heb ze alle drie gehad. Ja, oké. Okay. En ik had hele fijne ouders die helemaal tegen inent waren. Dus ik heb geen enkele inenting gehad. Kinkhoest ook heel leuk om te krijgen. maar... Dit is ironie. Dit is ironie, ja, okay. Ja. Ja, lang leven hippie ouders. In ieder geval, wat ik dan wel weer moeilijk vind, omdat ik die BMR gehad heb en ik het relatief makkelijk overleefd heb, vind ik het dan best wel weer moeilijk om mijn kinderen die BMR-vaccinatie te geven. Ik bedoel, bij die anderen vond ik het allemaal niet zo moeilijk, want dat klonk inderdaad heel afschuwelijk en ver weg. Maar ja, BMR heb ik ook gehad. Ja. Ja. Ja, maar je was wel ziek, toch? Ik was wel ziek, ja. Was dat leuk? Nee, leuk niet, maar... Wil je dat je kinderen dus aandoen? Nou ja... Ah, de mazelen kreeg ik pas op mijn 18e. Wauw. Ja. En dat was helemaal niet leuk. Maar ja, het was wel het te doen. Okay. Maar, en okay. Ik heb heel veel vriendinnen uit die hippietijd ook allemaal besmet. Was ook leuk. Jou geef ik geen hand straks. Nee. Oké, okay, hier. Ja, ik wilde eigenlijk een tegenvraag stellen. Waarom zou je het niet doen? Denk, nou, je kan het gewoon overleven, dus waarom zou je? Ja. Maar je hebt, geeft zelf aan dat het niet leuk was om ziek te zijn. Nee, dus... En dat je er echt wel last van had. Dus waarom zou je het dan niet doen? Zit er dan toch een soort van gevoel dat je denkt van... Misschien hetzelfde als dat je denkt van, ja, net als dat je kinderen ook toestaat om te vallen met een fiets of zo. Mm-hmm. Of dat je denkt, ja, dan kan je ik ook wel eens geen fiets geven, zodat ze niet kunnen vallen. Maar ja, het moet toch, of het leven is ook ziektes krijgen of zo.
Ja. Ik ben het nog helemaal niet per se met mezelf eens. Ik vind het echt heel mooi hoe je het zegt. Oké, daar even. Ja? Twee microfoons. Ja, ik had ook een vraag, maar ik wil ook heel even een kleine statement maken naar mevrouw. Ik kreeg laatst een leuke metafoor. Zo van, ja, ik laat me niet vaccineren. Je kunt ook altijd onder een bus komen. En dacht ik, ja, dat klopt, dat is waar. Maar je kijkt wel uit bij het oversteken. Je gaat niet vrijwillig op die snelweg heen en weer rennen. Dus die wil ik er nog even bij gooien. Maar ik had eigenlijk een vraag aan de experts. En dat is, Nederland is wat terughoudend. En dat besef ik ook in vergelijking met Engeland bijvoorbeeld. Maar zijn wij ook richting een Europees vaccinatieprogramma aan het gaan? Wordt daar wel eens over nagedacht? En wat zijn de beweegredenen daarin? Oké, Europees. Ja, ik kan er misschien iets over zeggen. Zitten ook in België tenslotte. Nou ja, ik hoor wel eens wat er gebeurt binnen de Europese setting. Daar zijn wel discussies over. Er is nu onder andere dat noemen ze een joint action plan. En in die setting wordt er ook echt wel gekeken van, is er een bepaalde afstemming mogelijk? Maar wat je heel erg merkt is dat ieder land toch op zijn eigen manier zijn eigen afwegingen wil maken. En je merkt zelfs dat in verschillende landen kunnen vaccinatieschema's, dus dan hebben we het niet over de vaccinaties, maar gewoon de schema's zelf ook al wisselen. Dus als je mensen spreekt, acht men het niet heel waarschijnlijk dat er één vaccinatiekalender komt. Er wordt wel nagedacht over van misschien moet er vanuit Europees verband in ieder geval richting worden gegeven van dat deze ziekte, dat die in ieder geval in een programma zouden moeten zitten, dat je de bescherming daartegen biedt. Maar ik denk dat het nog wel echt toekomstmuziek is. En de afwegingen vinden vaak ook nog plaats op basis van de specifieke situatie in het desbetreffende land. Dus er zijn allerlei factoren die daar een rol bij spelen. Ja, dus geen Europees vaccinatieprogramma. Ik denk niet snel, maar nee. Oké. Mag ik nog één vraag maken? Naar aanleiding van de vorige discussie, want dat element van die groepsimmuniteit, dat heeft hier natuurlijk wel mee te maken. Hè? Je kan zeggen, mijn kinderen zijn gezond en die kunnen best zo'n infectie overleven. Maar er zijn ook kinderen die dat niet kunnen, die te jong zijn of die immuundeficiënt zijn om andere redenen. En die stel je dan bloot ook aan zo'n potentieel gevaarlijke infectieziekte. Oké. Nog een goed argument behalve de bus. Daar was nog een vraag. Ja, dat vaccineren is wel een gedoe. Zijn die virussen niet gewoon uit te roeien? Kijk, geen halve maatregelen. Nou ja, dat is een hele goede vraag natuurlijk. De eerste voorwaarde is dat het virus alleen bij de mens voorkomt. Want anders houdt het op, zodra het een zoonose is. Dus als het een virus is wat bij dieren voorkomt, dan lukt dat niet. Dat is de reden waarom pokken is uitgeroeid. Dat kwam alleen maar bij mensen voor. Een tweede voordeel is dat iedereen die ziek werd, kreeg een huiduitslag. Dus kon het zien. En het was ook niet zo besmettelijk als bijvoorbeeld mazelen. En dat geeft al direct aan dat mazelen ook op de lijst staat om uitgeroeid te worden. Het is uiteindelijk op dit moment, het mazelen komt van het dierenrijk, maar is een menselijk virus geworden. Maar het is extreem besmettelijk. En het vervelende is dat je voordat je je huiduitslag krijgt, ben je al 4 dagen lang besmettelijk. Nou, we hebben het net gehoord, de lucht is voldoende. Dus dat maakt het best lastig. En je moet een enorm hoge vaccinatiegraad halen. Er is een tijd geweest dat er geen mazelen meer voorkwam in heel Amerika. Het hele continent was vrij van mazelen. Dus het kan wel. Maar op dit moment is er die vaccinatiegraad moet zo hoog blijven. En dat lukt gewoon op dit moment niet. En je ziet dus wereldwijd gewoon uitbraken van mazelen staan. En iedereen reist. Dus ook weer is mazelen opnieuw geïntroduceerd in Amerika. En zodra die vaccinatiegraad weer wat afneemt, kan het weer een kans krijgen. Dus mazelen staat op de lijst, maar of we zo succesvol gaan zijn als bij pokken, dat is maar de vraag. Dus wel de wens van de WHO. Oké, tot zover dit rondje vragen. Straks is er, al was het maar in de kroeg, natuurlijk nog meer tijd. Ik wilde u namelijk even voorstellen aan een gast die wij tussendoor even hier aan tafel noden. En dat is professor Hanneke Schuitenmaker. Dag Hanneke. Hallo. Nou ben ik enorm geneigd om te zeggen dat je van het AMC bent. Ja. Maar dat mag ik niet meer zeggen,
Nee. Hoe heten jullie tegenwoordig? Oh, dat is wel een strikvraag. Want ik kom er niet elke dag meer, want ik werk inmiddels bij Janssen. Ja. Maar ik ben nog steeds hoogleraar bij het AMC. Volgens mij heten wij nu Amsterdam Universitair Medisch Centrum. Na de fusie met de VU, ja. En met zo'n tulp in het... ik moet er ook nog een beetje aan wennen. Ja. U ziet, dit is even onder ons. U ziet vaak als er nieuws uit het AMC, of hoe heten ze tegenwoordig... dan ziet u mensen allemaal in een keurige witte jas lopen met dat nieuwe logo erop. Ik heb van betrouwbare bron begrepen dat ze 10 jassen hebben... die ze voor elke filmploeg opnieuw naar een nieuwe groep brengen. Ja. Het komt vast op termijn allemaal goed. Maar daar hadden we het helemaal niet over. Nee. We hebben het namelijk over het... virus met twee hoofdletters, HIV-virus. Ja. Jullie doen daar onderzoek naar vaccinatiemogelijkheden voor HIV. Wat behelst dat onderzoek? Ja, wat wij gedaan hebben... Ik zal eerst even zeggen waarom het zo moeilijk is. Want dat is, denk ik, altijd krijg ik de vraag... en hoe lang duurt het nu nog? En dat is, toen HIV ontdekt werd, zeiden ze... nou, over 10 jaar is er een vaccin. Want inmiddels dacht men dat ze wel wisten hoe ze het moesten aanpakken. Ja. En dat is gewoon onrealistisch. Misschien is het toch wel handig om even mijn achtergrond te laten circuleren. Nou, dit is om te laten zien hoeveel mensen HIV hebben. Maar ook dat ondanks dat er hele goede therapieën zijn... en nog steeds ieder jaar bijna 2 miljoen nieuwe infecties optreden. Dus het is nog lang niet iets wat onder controle is. En dit is ook niet een probleem van Zuid-Afrika of Azië. Dit is ook in de westerse wereld nog steeds aan de hand. Hè. HIV wordt nog steeds overgedragen. Ja. Maar in de volgende staat een beetje een oude tabel die ik heb gekopieerd... om te laten zien hoe lang het nou duurt voordat een vaccin ontwikkeld is... voor ziektes waar we dan wel nu een vaccin voor hebben... En dan zie je bijvoorbeeld dat sinds de ontdekking van het pathogeen, hè, want dat is meestal wat dan begint, heeft het ook bijna 50 jaar geduurd voordat er een poliovaccin was. 33 jaar voor een HPV-vaccin. En het is nu 35 jaar geleden dat HIV ontdekt werd. Dus het is helemaal niet dat het zo heel erg lang duurt. Dat statement wilde ik even maken, omdat ik altijd die adem in mijn nek voel. Wat doen wij? Wij hebben doe ook nog maar even de volgende dia. Ik zal geen college geven, maar wat het probleem... Toen neem ik de vloer over. Maar wat het probleem is bij HIV is dat het zo ontzettend variabel is. En we hebben net al even over griep gehad, dat we dat ieder jaar moeten updaten, zoals we dat noemen. Hè? Aanpassen aan de variant die rondwaart. Nou is de variatie die we in griep zien in een jaar... is dezelfde hoeveelheid variatie die we in 1 persoon met HIV zien. Dus als je kijkt naar die sterren, dus dan is de afstand van die poten... is eigenlijk hoeveel variatie er is. Dan zie je rechts HIV in een land en links zie je griep in een jaar. Dus het is een enorm probleem om iets te vinden wat immuniteit opwekt... tegen alle virussen van HIV in de wereld. Het is niet één virus, het is een enorme familie van virussen... Nou, ga maar gelijk door naar de volgende. Dan ga ik uitleggen wat we aan het doen zijn. Dus dit is de wereldkaart. Ik ga gewoon zitten. Ja, nee, blijf staan. Dit is de wereldkaart met in kleurtjes wat de meest dominante variant van HIV is die daar rondwaart. Dus je ziet dat in Amerika, Noord-Amerika is blauw en dat is Europa ook en Australië. Dat is het type B. Maakt niet uit wat het is, type B. Je ziet dat Afrika is bruin. Dat is type C. Groen bedoel ik, type C. Zuid-Amerika is type B en D. Dus het is heel erg lastig om één vaccin te maken wat beschermt. Dan kan je zeggen, nou je beschermt Noord-Amerika met een B-variant. Per groep. Ja, dat, ik zie het je denken. Maar die mensen reizen. Dus je weet niet waar je het virus eventueel oploopt. En dat is denk ik een groot probleem. En daarom hebben wij, hè, dus die vraag net van hoe begin je nou? Ja. Nou, wat wij hebben gedaan is zogenaamde mozaïeken gemaakt van stukjes van het virus. Waarin al die eigenlijk hele kleine stukjes naast elkaar zijn gezet om zoveel mogelijk... ja, coverage, dekkingsgraad te krijgen van die verschillende HIV-varianten in de wereld. Dus die mozaïeke inserts van zowel stukjes uit de binnenkant van het virus... als stukjes van de buitenkant van het virus. Waardoor je eigenlijk alle varianten min of meer tegenkomt. Hopelijk wel. Ja, dus als je daarmee immuniteit opwekt... dan zou je in principe immuniteit moeten hebben tegen alle varianten die er zijn. En wat we dan gebruiken is een... ja, wij noemen dat, of dat zijn adenovirale vectoren. Dat zijn eigenlijk verkoudheidsvirussen, onschuldige verkoudheidsvirussen. Die hebben we nog een beetje gemankeerd. Dus die kunnen niet meer zichzelf vermenigvuldigen. Mm-hmm. En daar hebben we dan die mozaïeken in gezet. Dus dat verkoudheidsvirus, dat spuiten we in. Dat doet verder niks, maar dat levert dan dat gen
af in het lichaam. En dat wordt daar dan overgeschreven in de eiwitten waartegen we die immuniteit willen opwekken. Ja. Nou ja, en daar hebben we hartstikke mooie resultaten mee. En mag je daarna nog wat vragen, maar wil ik toch meteen maar de laatste dia. Kijk, en dat is volgens mij waar we ontzettend trots op zijn in Janssen. Dat we op dit moment sinds lange tijd een vaccin aan het testen zijn in Sub-Saharan Afrika. In vrouwen die verhoogd risico hebben voor HIV-infectie. Ja. Dus dat klinkt als een strategie van je moet de vrouwen beschermen. Ja, nou, dat is voor een klinische trial heel erg handig, omdat de mannen daar niet zo heel erg trouw terugkomen om hun vaccinaties te halen. Ze zijn vaak vrachtwagenchauffeur of zijn mobieler. En vrouwen zijn meer trouw om in zo'n trial mee te doen. En ook is in die regio's, kijk, ik denk dat we het in het Westen HIV echt meer kennen als een MSM-ziekte, hè, van dat het overgedragen wordt via homoseksuele contacten. Ja. In die gebieden is het meer een heteroseksueel overdraagbare ziekte. Mm. En vrouwen zijn op dit moment echt de populatie waarin de incidentie, dus het aantal nieuwe infecties, veruit het hoogste is. Ja. Nu dit programma is hoe lang bezig? We zijn vorig jaar rond Wereld AIDS-dag begonnen met de trial. Dus we zijn nu een jaar aan het includeren. Uiteindelijk moeten er 2600 vrouwen geïncludeerd worden. En we zitten nu rond de 1100 vrouwen. Okay. Dus dat duurt, want dat is nog wel een dingetje. Om goede immuniteit te krijgen. We hebben net dat Rijksvaccinatieprogramma gezien. Hier is voor één vaccin, wat wij nu toepassen, moeten mensen 4 prikken halen. En dat is verdeeld over een jaar tijd. Om echt die goede immuniteit op te wekken die wij denken dat je nodig hebt om beschermd te zijn. En daarna moet je dan natuurlijk nog een tijd wachten om te kijken of die mensen ook daadwerkelijk beschermd zijn. Want dan laat je ze eigenlijk weer los. Even voor de duidelijkheid. Dit gaat om persoonlijke bescherming. Uiteindelijk. Nou, heeft dit ook met groepsvaccinatie te maken? Ja, natuurlijk. Want als iemand niet meer geïnfecteerd kan worden, kan hij het ook niet meer doorgeven. Hè? Ja. Dus het is alleen lastiger om uiteindelijk op die gronden een vaccin te registreren. Want het gaat nog steeds wel heel erg over bescherming van de persoon zelf. Maar als jij niet meer geïnfecteerd bent, dan kun je dus ook als je een keer onveilige seks hebt, het niet overdragen. Ja, en je kunt het ook dan niet ontvangen. Dus het zal uiteindelijk ook op de populatie werken. Ja. Ja. Nu is dit Afrika. Even terug naar Nederland. Heeft dit ook perspectieven voor de Nederlandse situatie? Ja, uiteindelijk natuurlijk wel. We willen zo snel mogelijk ook een trial gaan starten in MSM. Wat dan meer in Nederland de doelgroep zou zijn. Hè? Men who have sex with men. Dat is een fijne afkorting. Ja, ik zal hem er even in gooien. Maar ik denk dat mijn collega Danielle het met mij eens is. Dat Nederland is echt een heel klein stukje in een hele grote markt. Waarin je uiteindelijk je vaccin gaat wegzetten. Ja. Dus ook al vind ik het als Nederlands inwoner belangrijk dat we het ook hier hopelijk ooit beschikbaar krijgen, zijn wij wel heel erg global oriented. Nee, georiënteerd op de wereld. En even heel lullig, maar dat is ook gewoon een businessmodel. Uiteindelijk zijn jullie een fabriek die iets willen leveren. Tuurlijk. Maar wat wel mooi is, en dat geldt ook voor onze collega-farmaceuten, is dat er altijd een deel van de opbrengst weer teruggegeven wordt. Hè, corporate social responsibility. Dus een vaccin wat wij nu voor Afrika kunnen ontwikkelen. Natuurlijk hopen we dat ook in een westers land te kunnen verkopen. Maar er zijn echt wel goede afspraken gemaakt dat het ook beschikbaar wordt gesteld aan degene die wat minder fortuinlijk En dan kan ik ook vermoeden dat het hier bijvoorbeeld duurder is dan tiered pricing heet dat. Ja, er is overal al een naam voor. Ja. Ja. Oké, gaat dit lukken? Je bent pas halverwege het opzetten van het experiment. Ik denk dat op basis van de resultaten die we tot nu toe hebben, ben ik uitermate optimistisch. Maar ik heb pas ook al eens gezegd realistisch optimistisch. Want vaccins falen eigenlijk pas laat, omdat je pas laat kunt zien of de immuniteit die je opwekt ook echt bescherming biedt. Dus je kunt nu wel zien dat het iets doet, maar het doet het wat het moet doen. En dat zal blijken na dit soort veldstudies. Oké. Vraag? Daar. Ik had eigenlijk twee vragen. De eerste was, hoe lang blijven jullie ze volgen over de tijd na de vaccinatie?
Ik doe gelijk twee ook. En adviseren jullie ook nog steeds wel voor condoomgebruik voor de dames? Oh ja, ja. Ja, dus om met die laatste te beginnen, er is echt hele goede counseling om mensen dus te informeren en te instrueren hoe ze zo veilig mogelijk seks kunnen hebben. Maar ja, de werkelijkheid is dat alles wat afhankelijk is van menselijk gedrag, faalt. Dus daarom is vaccinatie ook... Ja, nee, maar dat is wel waar. Dus daarom is, nee, maar daarom is vaccinatie terughoudend zo mooi. Optimistisch was toch het verhaal? Ja, yeah. Realistisch. Oh, realistisch. Nee, okay. Maar het is wel, want er is nu ook bijvoorbeeld PrEP. En dan zie je al, hè, dus dat is de pre-exposure prophylaxe. Dus dat mensen antivirale middelen nemen om niet geïnfecteerd te raken. Maar dan moet je wel allemaal bedenken dat je dat moet innemen. Hè, als je dat als een lifestyle drug neemt. En dan zie je dat daar alweer mensen toch geïnfecteerd raken. Omdat dat, ja, hè, als je vraagt, steek je hand op wie ooit zijn antibiotica-kuur niet heeft afgemaakt. Dan heb je ook meestal alle handen wel omhoog. Dat maar het wordt lastig. Niet gepresenteerd, laten we het dan zo even vertalen, als een alternatief nee. Voor. Nee, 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 nee. Zover zijn we nog niet. Dat bedoelde je denk ik een beetje. Ja, ja, ja. Ja, nee, maar dat doen we dus heel veel. Die andere vraag over hoe lang? Ja, even nog hoe lang we ze volgen, ja. Dus dat vaccinatieregimen duurt een jaar. En dan vervolgen we ze in eerste instantie een jaar om te kijken of ze beschermd zijn. En als het dan, hopelijk een beschermend signaal vinden, dan vervolgen we ze nog een jaar om ook meteen te kijken hoe lang de bescherming dan duurt. En daarna zul je misschien nog wel een kleine groep vervolgen. Maar in ieder geval 1 jaar, eventueel 2 jaar. En daarna hebben we hopelijk mijn collega. Ja, ik vroeg me af, hè, want we zagen die wolk van HIV-virus. Hè, we zagen een hele wolk. Ben je niet bang dat het virus als het ware toch wegloopt van wat je nu aan vaccin ontwikkelt? Hoe weten we nou dat het niet wegloopt als iedereen beschermd is door de antistoffen die ze hebben gebouwd? Dan ja, dat virus dan is heb zo je die wedloop weer eigenlijk. Dan krijg je die wedloop weer. Hoe weet je dat? Nee, dat is waar. Maar wij hopen dat we breed genoeg dekkingsgraad hebben van alle varianten. Daarnaast werken wij alweer aan een volgende generatie, wat hopelijk dan nog betere crossbescherming zal geven. Maar dat is inderdaad een potentieel probleem. Ja. Ja. Oké, okay. Dankjewel. Hanneke Schuitenmaker. Ik wil het tot slot, dit laatste 10 minuten, nog even hebben over... We hebben het nu alsmaar over virussen gehad. Ik denk een paar keer is een bacterie langsgekomen, maar het blijven allemaal van die rotbeesten. Er is een heel andere tak. We zagen het er straks in een van de slides van jou volgens mij langskomen. Bijvoorbeeld kanker is ook een domein waarin vaccinatie een rol kan spelen. Ja. Is dat een nieuw idee? Het is geen nieuw idee, maar we hebben wel nieuwe instrumenten. En ik denk dat heel veel mensen in de zaal waarschijnlijk wel de immunotherapie van kanker nu hebben. Misschien zelfs vanuit hun naaste omgeving hebben leren kennen. Leg het even heel kort uit. Het is een systeem en het afweer is het zo dat we natuurlijk moeten voorkomen dat we onze eigen cellen aanvallen. Dus er is naast het feit dat we een afweerreactie opbouwen tegen bijvoorbeeld een infectie. Zorgen we ook voor dat we niet onszelf aanvallen. Dus er is ook een terugkoppelmechanisme dat ervoor zorgt dat de schade beperkt blijft. En dat is vooral ook gebouwd om ervoor te zorgen dat je niet tegen jezelf reageert. Ja. Kankercellen die lijken heel erg op ons, want die zijn van onszelf. Ja. Maar die maken wel kleine foutjes in hun productieproces. Dus die kankercel die deelt ongeremd en die maakt kleine foutjes. Dus strikt genomen is het immuunsysteem in staat om dat te herkennen. Alleen, we hebben een rem erop staan, waardoor dat niet kan. En met de huidige immunotherapie zetten we in feite die rem uit. En wat je dan krijgt is dat je aan de ene kant kankers die eigenlijk mensen die ten dode opgeschreven waren, die kankers verdwijnen als sneeuw voor de zon. Dat is niet voor elke kanker zo, dat zijn bepaalde aandoeningen. Kun je voorbeelden noemen? Melanoom is daar een voorbeeld van. Dat is een moedervlek, kanker van het moedervlek. Ja. Als het werkt, kan het inderdaad spectaculair zijn. Maar je zegt maar de prijs die, als het werkt. Als het werkt. Ja, je moet natuurlijk, die rem moet, als die uitstaat, moet het wel dan uiteindelijk leiden tot een reactie. Dat weet je nooit, dat weet je niet helemaal van tevoren. En de prijs die betaalt, is auto-immuunreacties. Want in feite zet je dus de rem uit die je beschermt tegen auto-immuunreacties. Dus je kunt allerlei andere dingen. Dus je kan andere dingen krijgen. Ja. Dus er zijn bijwerkingen aan die therapie.
Maar het principe is dat je dus, blijkbaar is het immuunsysteem in staat om kankercellen te herkennen, aan te vallen en te doden. De kunst is dus nu om dat in een vaccin te krijgen. Ja. En daar, in theorie is dat mogelijk, alleen het probleem is waarschijnlijk dat dat een individueel vaccin wordt. Omdat mijn cellen anders zijn dan die van mijn buurvrouw. En dat betekent dat doet er ook toe voor dat mechanisme. Ja, dus dan moet je eigenlijk een vaccin gaan ontwikkelen waar mijn immuunsysteem bij mijn cellen herkent dat die afwijken van de normale cel en die moet kunnen doden. Dus er zijn voorbeelden waarbij men de technologie heeft ontwikkeld, dus de technieken zijn er. Maar hoe je dat uiteindelijk moet gaan vertalen naar iets op grote industriële schaal, dat is nog een vraag. En op dit moment de dichtstbijzijnde ontwikkeling is dat het dus heel persoonlijk wordt. Dat je een vaccin ontwikkelt voor een bepaalde kanker die je kunt toedienen om op die manier die bepaalde persoon met vaccinatie te gaan behandelen voor zijn kanker. Ja. En misschien ga je dat doen in combinatie met de immunotherapie die we nu gebruiken. Om juist dan weer die rem uit te zetten en het systeem nog wat op te peppen. Maar dus de vertaalslag naar iets wat je voor veel mensen tegelijk kunt inzetten, dat is denk ik niet zo groot. En de kostprijs zal ook hoog zijn. Dus je zult moeten, de vernieuwing zal er vooral in zitten om het betaalbaar te maken. Ja. Maar daar verwacht maar is, ik wel. Dat is natuurlijk sowieso het probleem met personal medicine, zou je kunnen zeggen. Dat het individueel medicine, en dus enorm duur wordt. Ja. Ja, maar dan zou je bijvoorbeeld kunnen krijgen, nou, stel prostaatkanker, dat je inderdaad die kankercellen, dat je daarin kunt identificeren waar afweersysteem als vreemd herkent. Dat ik mij daar dan tegen laat immuniseren. Dus mijn afweer zal daartegen reageren. Ik zet ook nog de rem uit, zodanig dat die afweerreactie maximaal is en daarmee ruim ik mijn kanker op. Ja. Maar goed, ik denk even aan die rotavirussen. Daar is al eigenlijk een soort economische afweging bij wie wel en wie niet. En dat wordt natuurlijk alleen maar erger als je het naar nog individueler niveau brengt. Ja, dus ik denk dat dan de vertaalslag waarschijnlijk voor de industrie zal zijn om het betaalbaar te maken. Ja. Daar zal de ontwikkeling in zitten. Aan jullie. Van Ede wilde iets zeggen. Ja, maar er werd net gezegd dat het dus heel duur kan zijn. Maar ik zat nog steeds te denken over die vraag achteruit de zaal over die chronische auto-immuunziekte. Want dat is natuurlijk een risico. Nou is het de kankervaccins die komen. En je had melanomen, je had het over die moedervlekken. Nou, in Nijmegen zijn ze heel ver gegaan met het gebruiken van dendrieten, hè? Dus persoonlijk cellen uit het bloed halen van patiënten die kwaad maken in het laboratorium en dan die tumorantigenen erin brengen en dan teruggeven aan patiënten. Heel effectief. Nou, iets soortgelijks gaan wij doen bij een ziekte als reumatoïde artritis. En dat is dus echt bij uitstek zo'n chronische inflammatoire aandoening. Ja. Daar gaan we ook dendrieten uit het bloed van patiënten halen. Die gaan we ook modificeren in het laboratorium op een beetje andere manier. We willen ze niet kwaad maken, maar we willen ze juist tolerant maken, zoals we dat noemen. Dan stoppen we er antigenen in, eiwitten waarvan we denken dat ze belangrijk zijn bij reuma, en dan geven we terug aan patiënten. Nou, dat is inderdaad een hele dure exercitie. Maar als je nou denkt aan zo'n chronische aandoening en je weet dat mensen jaarlijks medicatie moeten kunnen, biologicals noemen ze dat. Dan zijn de uitgespaarde kosten ook enorm. €20.000 per jaar. Ja. Als je dat in één keer kan oplossen, want kijk, die biologicals, als je op het moment dat je, dat is prachtig, blij dat we ze hebben, dus je kan die gewrichtsafbraak kan je stoppen, maar op het moment dat je stopt met die behandeling, komt die ziekte gewoon weer terug. Dus je hebt niks genezen, dat lijkt maar zo. En dit soort behandelingen van die vaccinaties, dat is erop gericht om uiteindelijk ook permanente cure te krijgen, dus medicatievrije therapie. En dat is iets waar een fonds als het Reumafonds, hij tegenwoordig Reuma Nederland, enorm in investeert. En dat is dus de volgende slag die we moeten maken. Dus op termijn gaan we ook daar naar via personalized medicine, waarbij het duur is met cellen. Maar als dat eenmaal werkt en je ziet ook wat er dus gebeurt in het immuunsysteem, dan kun je waarschijnlijk ook met die antigenen zelf wel aan de slag. En op een andere manier, en dan komt de industrie denk ik meer in beeld om dit, of on the shelf, dan wil je natuurlijk gewoon bij de apotheek kunnen halen. Oké, misschien heb je het niet door, maar we zijn een soort verlanglijstje aan het maken voor de industrie. Hoor het, hè? Ik hoor het. Laten we wat dat betreft naar Patricia Bruining gaan even. Wat moet er nog meer eindelijk eens voor elkaar gebokst worden? Ik blijf dan toch altijd graag even bij de kinderen. Ja.
En waar denk ik heel veel behoefte aan is op korte termijn, is een vaccin tegen het RSV-virus, het respiratoire syncytial virus. Wat is dat? Dat is een virus, een verkoudheidsvirus. Geeft bij volwassenen en bij oudere kinderen vooral gewoon de typische verkoudheid in de wintermaanden. Ja. Maar wederom bij die hele jonge baby's kan het een gevaarlijke infectie zijn die voor een ernstige longontsteking zorgt. En waarbij kinderen ook vaak aan de beademing terechtkomen als ze een ernstige variant hebben. Het is een infectieziekte die ontzettend veel voorkomt, waar je eigenlijk ook weer, zoals met heel veel infectieziekten, weinig kan doen om jezelf echt te beschermen. Omdat het zo vreselijk besmettelijk is. Ja. Er wordt heel hard gewerkt op dit moment om daar een vaccin tegen te ontwikkelen. En het zou heel mooi zijn als dat binnenkort op de markt gaat komen. En dan zal ook weer de vraag zijn van gaan we dat voor alle kinderen inzetten? Of gaan we dat weer voor die kwetsbaar? Want dit is ook weer typisch zo'n infectie die met name bij te vroeg geboren baby's bijvoorbeeld heel veel ellende kan geven. Dus daar zal ook weer die afweging gaan komen. Ja. Maar die staat bovenaan mijn verlanglijst. Oké, nou dat waren er een paar. Tot slot dan. Ja. Nou ja, ik denk als je kijkt inderdaad naar infectieziekten, dan wordt er natuurlijk ook vanuit de industrie gekeken van waar is de behoefte? Waar zit grote ziektelast? Waar kan je inderdaad met betekenisvolle vaccins komen? En daar investeer je dan ook in. En bijvoorbeeld voor RSV, daar zijn we ook mee bezig. Dat er wordt gewerkt aan een vaccin om echt te gebruiken bij kinderen. Iets wat nieuwer is, dat is de maternale vaccinatie. En ook voor RSV zijn we aan het kijken. En maternale vaccinatie is vaccineren van zwangeren. Ja. Okay, als ik dit doe, moet je het even uitleggen. Ja, inderdaad, dat was duidelijk. Okay. Daar wordt ook naar gekeken van, kan je inderdaad de zwangeren vaccineren, zodat je het kind juist in die eerste kwetsbare levensfase al beschermt tegen, in dit geval het RS-virus. En er wordt ook gekeken naar RS-vaccinatie van ouderen. Want ook bij ouderen is het een virus wat tot veel problemen kan leiden. Okay. Dus daar zijn meerdere partijen zijn daarmee bezig en daar wordt hard aan gewerkt. Staat op de radar dus. Ja, absoluut. Oké. We zijn nog lang niet klaar, maar we hebben geen tijd meer. Zo gaat het eigenlijk met het hele leven, zou je kunnen zeggen. Nu worden we wel erg filosofisch. Ik ga mijn goede vriend Jelle Reumer vragen, onze vaste columnist, slotcolumnist, om eens eventjes de boel van Jetje te geven. Jelle Reumer. Goed, dames en heren. Ik wil met u een ernstige aandoening bespreken waar vanavond wel woorden aan zijn gewijd, maar zonder dat het beestje concreet bij de naam is genoemd. We moeten het eens hebben over IASDD, een besmettelijke cerebrale aandoening die volgens de laatste epidemiologische gegevens vooral in de Nederlandse bakfietswijken om zich heen grijpt. IASDD, het is een Engelse afkorting, staat voor Interauricular Synapse Deficiency Disorder. In het Nederlands ook wel simpelweg interauriculaire synapsdeficiëntie genoemd, toepasselijk afgekort tot IS. Het gaat om een meme, dat wil zeggen dat het om een zichzelf reproducerend cultureel verschijnsel gaat, maar dan een waarbij de hersenen aantoonbare schade oplopen en fysiek worden aangetast, zodat sprake is van een culturosomatische aandoening. Laten we eerst de term die zich taalkundig voordoet als een moeilijk lemma uit de DSM-5 eens analyseren. Interauricular Synapse Deficiency Disorder dus. Interauriculair betekent dat het centrum van aantasting zich tussen de oren bevindt. Dat is één. Synapsdeficiëntie betekent dat sprake is van een deficiëntie, een gebrek dus aan synapsen. Synapsen zijn de verbindingen tussen zenuwcellen. En de miljoenen zenuwcellen in ons brein bezitten tezamen miljarden synapsen om het cerebrale netwerk te laten functioneren. Bij een toenemend tekort aan synapsen gaat de werking van het brein snel achteruit. Er zijn mensen met een oligosynaptisch brein. Zij bezitten weinig synapsen en bij gevolg een beperkt denkraam. Er zijn zelfs mensen die een mono- of zelfs asynaptisch brein lijken te bezitten. Zij zijn iedere vorm van denkvermogen kwijtgeraakt en functioneren slechts op de reflexen die de ruggenmerg nog kan voortbrengen.
Daardoor kunnen eenvoudige handelingen als wandelen, fietsen, televisie kijken, kinderen naar school brengen en appen toch nog mogelijk zijn. De aandoening is klinisch eenvoudig aantoonbaar met een CT-scan. U ziet hier een recent geconstateerd voorbeeld geprojecteerd van zo'n deficiënt brein. Meestal moeten we het helaas doen met de in het vrije veld waargenomen symptomen, zonder dat een eenduidige diagnose is gesteld. Het voldoet echter wel. Een ernstige vorm van interauriculaire synapsdeficiëntie is de laatste jaren in opkomst in Nederlandse wijken, waar een giftige combinatie van Facebook-verslaving, orthodox Rudolf-Steinerisme, bakfietsbezit en per ongeluk aangewaaide hoogopgeleidheid uiteindelijk uitmondt in IS. En statistisch significant eraan gerelateerd in ontvankelijkheid voor het antivaxxersvirus. Op het moment dat dat virus zich eenmaal in het toch al deficiënte brein heeft genesteld, is er helaas niets meer aan te doen. Het enige dat dan nog rest is de constatering dat sprake is van ondraaglijk en uitzichtloos lijden. Voornamelijk, maar niet uitsluitend, in de directe omgeving van de patiënt. Enige vorm van palliatieve zorg is kortstondig mogelijk, maar daarna zijn de behandelmogelijkheden geheel uitgeput. En helaas, een vaccin tegen het antivaxxersvirus is per definitie onbestaanbaar, want dat is een medisch oxymoron. En dat wordt dus niet vergoed. Dank u wel. Jelle Reumer. Goed. Geachte eigen parochie, mag ik het zo samenvatten? Ik wou nog één keer de gasten bedanken die wij hier op het podium hadden. En dan ga ik, om niet hele domme dingen te zeggen, toch maar even opzoeken. Patricia Bruining, dankjewel. Leo Visser, Danielle Sandbergen, Willem van Ede en Hanneke Schuitenmaker. Ik zou zeggen, praat hierna gewoon lekker door in het café hiervoor. Dat mag tenslotte. Maar ik wou nog even de aandacht vestigen op de volgende aflevering. Op 17 december, een dikke week voor kerst, hebben wij een avond die gaat onder de titel Lol in de wetenschap. We gaan lachen en we gaan praten over lachen. En we hebben stand-up comedy en gevatte sprekers. We doen een cursus lachen. Over de zin en onzin van humor houden we een debat. En trouwens, mijn afscheid bij het Kenniscafé, dat zal namelijk het laatste zijn dat ik presenteer. Maar daarover tegen die tijd meer. Ik hoop u tegen die tijd echt hier te zien. Het wordt heel erg gezellig. En dat biertje, dat heb ik dus al uitgedeeld. Maar de volgende keer verzin ik gewoon weer een andere truc om u allemaal hierheen te krijgen. Dank u wel. Tot ziens. APPLAUS